beledigt mij helemaal niet. Ik weet precies hoe dat gaat. Even kijken hoor. Gerard, daar beginnen we mee. Ik hou de tijd in de gaten. Dat is hem, neem ik aan. Uit, die open. Meteen die even uitwerpen. Staat hij op de achtergrond open, even met Alt-Tab. Zal ik hem even kijken, dia-voorstelling interessant. Ja, één keer Alt-Tab en dan zit hij erachter. Top. Alles van voor de pauze staat klaar. Alle PowerPoints. Dus het is een kwestie van even aanklikken en afsluiten op het moment dat je klaar bent. En het enige wat ik moet doen is die microfoon zorgen dat iedereen daar inspreekt en dat hij op de juiste hoogte staat. En, ja. Ja. En dan als iemand aan de beurt is, dat hij automatisch naar voren. Ja. En dan komen ze, ja. Ja. Maar dan moeten ze hem zelf even inderdaad de juiste PowerPoint even aanklikken. En, het enige waar we ervoor moeten zorgen is dat die microfoon goed afgesteld staat, zodat de livestream. Ja. Kijk, is die stoel hier rechts nog vrij of zit jij daar toevallig? Ja, ik zit. Oké. Nou, prima. Het, en anders improviseren we wat, dat komt allemaal goed. Ga jij maar hier zitten? Ja? Ja, maar dan moet je er nu gaan zitten, want anders dan... Iedereen een plekje? Ja, hij mag zo dadelijk.
Dames en heren. Ja, ben ik? Ja. De microfoon staat aan. Ja, nee, ik ga niet schreeuwen. Dat hoort niet zo. Dames en heren, goedemiddag. Mijn naam is Van Eyck van Heslinga, Els. En de deur gaat nu dicht. En dat is volgens mij precies op tijd. We beginnen met de directeur van deze prachtige organisatie. Ik geef jou het woord. Ja, dankjewel. En, als ik kan wel beginnen, denk ik. Hartelijk welkom. Ik maak net in het Fries dwan, Joert, want er zijn mensen die het net verstaan, maar ik vind het altijd leuk om wel in het Fries te beginnen. Hartelijk welkom. Ik zal niet in het Fries gaan praten, want er zijn nou mensen die meteen afhaken. Maar welkom bij Tresor. Wij noemen onszelf de Schatkamer van Friesland. En dat zijn we ook echt. Hè. We zitten hier boven op de magazijnen en depots met eigenlijk alle archivalia en de bibliotheek. Met alle stukken over het Fries, over de geschiedenis van Friesland. Die op provinciaal niveau verzameld horen te worden. En mijn naam is Arjen Dijkstra. Ik ben hier net begonnen als directeur, of net eigenlijk alweer 4 weken inmiddels. En ik heb dus het gaat best wel snel. Ik heb voor je het weet ben ik weer naar de uitgang. Nee, ik heb 5 minuten en dan moet ik niet met grapjes opmaken. De reden waarom wij hier vandaag zijn, of een van de redenen, is omdat wij als Tresor heel lang hebben gewerkt aan het Zontol-project. Het Zontol-project waarbij alle Zontol-registers niet gedigitaliseerd, ja ook gedigitaliseerd, maar vooral getranscribeerd zijn en doorzoekbaar. Dat is een grote database geworden en dat is denk ik nog steeds een ontzettende vondgrube. Er is ontzettend veel in te vinden op deze website. En ik dacht, hoe kan ik dat nou eens leuk alles bij elkaar brengen? En dat zit een beetje in het plaatje wat we hier zien. Want daarbovenop, daar zien we de plek waar de schepen, de Zont, waar de schepen doorheen moesten. Nou, 2 maanden geleden, voordat je met een nieuwe baan begint, heb je altijd een klein beetje vrij, een beetje dubbele tijd. 2 maanden geleden stond ik, werkt dit? Vlakbij die plek, namelijk op het eilandje Veen. Dat is het eilandje wat hier in het midden ligt. En daarbovenaan zien we de Zontol. En daar stond ik te kijken naar dit instrument. Dit is een sextant. En dit is niet een maritiem sextant, zoals we dat allemaal kennen, maar dit is een astronomisch sextant. En dat staat beschreven in dit boek. En dat is echt ontzettend leuk aan directeur zijn. Ik ben even de kluis ingelopen en daar heb ik dat boek op gehaald. Dit is een boek dat komt uit de collectie van de oude Universiteit van Franeker. Dat was een universiteit die hier lang heeft gestaan. Waar veel aan maritiem onderwijs werd gedaan ook. En in dat boek staat deze afbeelding. Nou, dat is hetzelfde instrument, hè. De man die dit boek geschreven heeft en gemaakt is Tycho Brahe, een van de grootste astronomen uit de geschiedenis. En die woonde daar dus op dat eilandje Veen. En vandaar keek hij eigenlijk uit op die Zont. Dus alle schepen die door die Zont zijn gekomen, die dat tol hebben betaald, die allemaal in onze registers zijn gekomen, mag ik wel een beetje zeggen, hè, onze registers, die zijn ook langs dat eilandje gekomen. En wel langs deze plek, want nadat ik dat sextant had bekeken, wat mijn interesse heeft als wetenschapshistoricus, ben ik hier naartoe gegaan. Het was half september, dus het was een graad of 14, maar ik ben toch gaan zwemmen. Dus ik ben hier het water in gedoken en een klein eindje richting die Zont gezwommen. Dat was echt ontzettend bijzonder, want ik wist natuurlijk dat ik bij het Tresor zou beginnen. Ik wist ook dat wij daar een rijke geschiedenis mee hebben. Vanuit mijn eigen belangstelling weet ik dat dit boek hier is. Weet ik ook dat er een bijzondere connectie met die Tycho Brahe is. Dus ik lag daar een beetje in het water, een beetje eigenlijk aan jullie te denken, zeg maar. Volgens mij heb ik ondertussen ook een beetje verteld wat Tresor is. Dus de dingen die we hier bewaren en de dingen die we hier bestuderen. Ik hoop dat jullie een fantastische middag hebben. Ik kan er helaas niet bij zijn zoals een echte directeur betaamt. Doe ik het openingswoordje en smeer ik hem dan. Maar
Desalniettemin hartelijk welkom en nogmaals veel plezier vanmiddag hier. Dankjewel. Ik kan nog even zwaaien voordat je de kamer of de zaal uitloopt. Heel fijn dat u allemaal hier bent in de zaal en ook online. Ik ben Jelle van Lottem en naast dat ik een onderzoeksgroep leid op het Huygens Instituut ben ik ook de voorzitter van de stuurgroep Governance van het Maritiem Portal. En het is vandaag alweer het 13e symposium van het Portal. Vanochtend reed ik in alle vroegte naar Friesland en toen dacht ik eventjes dat eigenlijk alle wegen naar Friesland leiden. En ik bedoel, ik ben nu op zo'n leeftijd, ik had het er net met wat mensen ook over, dat je dan langzaam een beetje gaat mijmeren naar vroeger. En toen dacht ik ook van ja, volgens mij heb ik heel lang geprobeerd mijn Friese roots te ontwijken. Dus eerst mijn taal ben ik kwijtgeraakt, mijn accent. En hooguit op een feestje of zo, dan wilde ik nog wel eens een versje voorzeggen uit de Vadraskrieg die ik vroeger dan in mijn geboortedorp Stiens heb geleerd. Maar daar bleef het eigenlijk wel bij. Maar toen dacht ik van ja, je roots kan je natuurlijk nooit helemaal kwijtraken. En dus vandaar dat ik ook vanochtend om 7 uur 's ochtends in Amsterdam in de auto stapte en om 8:30 ongeveer aankwam in mijn geboortedorp Stiens en daar 1,5 uur heb rondgedwaald door een vrij anonieme jaren 70 wijk, maar die bij mij heel veel emoties toch oproept op een of andere manier. En daarna ben ik naar Leeuwarden gereden en toen moest ik weer aan mijn opa denken, die altijd verhalen had over zijn vader die zakkendrager was bij de Koopmansmeelfabrieken en daar de zakken op de schepen laden. En ook weer aan mijn andere opa die vertelde over de scheepswerf waar zijn vader had een scheepswerf in Drachten. En dat brengt natuurlijk voor mijzelf die maritieme geschiedenis van Friesland voor het voetlicht. Dat speelt een centrale rol eigenlijk als je naar mijn voorgeschiedenis kijkt. Maar dat is voor Nederland natuurlijk ook zo. En dat vergeten we nog wel eens. De belangrijke rol die de Friese scheepvaart heeft gespeeld in de vaderlandse maritieme geschiedenis. Nou ja, de directeur heeft er net ook wat over verteld over de Sontol en de Friese schippers hebben daar natuurlijk ook een essentiële rol in gespeeld. Dus de Friese geschiedenis is ook een geschiedenis van ons allemaal en dat geldt zeker voor de Friese maritieme geschiedenis. Ik zie heel veel bekenden in de zaal, maar we zien Jaap Bruin niet. En dat wilde ik toch even memoreren, Jaap Bruin die er eigenlijk volgens mij, ik kijk even naar Marja, bij de meeste symposia is geweest. En we weten ook dat hij altijd erg genoot van de symposia. En het is jammer dat hij er nu niet fysiek bij kan zijn. Maar ik heb van Marja begrepen dat hij onze club een goede bijeenkomst wenst. En we missen hem en we denken aan hem. Verder kan ik melden dat het Scheepvaartmuseum de subsidie voor de eerste fase van het netwerk Maritieme Bronnen heeft gekregen. Dat is fantastisch nieuws. Uit deze middelen is Gerrit de Kok aangesteld bij het Huygens Instituut als kwartiermaker van het netwerk. En hij zal jullie straks het een en ander vertellen over dit mooie initiatief. Ik hou het verder kort, want onze middagvoorzitter is vandaag Els van Eyck van Hesselink, die ook Friese roots heeft. Ik weet niet of zij zo emotioneel erover is als ik, maar ja. Zij is een van de initiatiefnemers van het Maritiem Portal en maakt ook deel uit van de hoofdredactie van de nieuwe maritieme geschiedenis van Nederland. En al decennia lang is zij als maritiem historica zeer actief in de erfgoedsector. En als oud-voorzitter van de samenwerkende maritieme fondsen heeft zich erg ingezet om projecten als het Maritiem Portal, de nieuwe maritieme geschiedenis en het netwerk maritieme bronnen mogelijk te maken. En daar zijn we haar heel dankbaar voor. En ik geef jou nu het woord om deze middag verder in goede banen te leiden. Dankjewel. Dankjewel. Ja, de microfoon moet iets naar beneden. Ja, sorry. Ja. Is die zo goed? Ik vraag het ook even aan Haaien achter in de zaal, want
Die is verantwoordelijk, yes, voor de livestream, die we zeker niet moeten vergeten. Dankjewel Jelle, met alle herinneringen aan jouw familiaire achtergrond. Ik zal er zo nog iets over zeggen, maar om te beginnen. Ik ben de derde persoon die u van harte welkom mag heten. Dat betekent dat u natuurlijk zelf denkt, nou, we zijn wel ontzettend welkom. En dat is ook zo. En natuurlijk u in fysieke vorm, maar zeker ook de mensen die in de livestream... Ik moet dan altijd even een beetje omhoog kijken, is mij verteld. Dus u denkt niet van ze gaat hemelen of zo. Maar ik moet wel even wat zeggen tegen de deelnemers die via de livestream gaan kijken. Die livestream trouwens, die wordt opgeslagen en die kunt u naderhand, als u dat graag wilt, altijd nog een keer zien. Ja, gistermiddag waren mijn echtgenoot en ik al aanwezig in Leeuwarden. En wij deden, dat hadden we ons voorgenomen, wij hebben een bezoek gebracht aan de tentoonstelling het Fries Museum, Middeleeuwen in het Noorden. En die tentoonstelling die begint met de grafsteen van een Eppo, een edelman Eppo uit Rinsumergeest. En ik parafraseer nu even wat er op zijn grafsteen staat, namelijk, die grafsteen stamt uit 1341. Maar op die grafsteen daar staat dat hij een ontzettend goede prater was, een verteller. En dat zijn familieleden daar nog altijd heel dankbaar voor waren. Nou, ik zou zeggen, beste sprekers, neem u dat ook voor. Spreekt vooral vrij uit, maar niet te lang. Want ik ben ook nog eens een strenge voorzitter. Ik hou uw tijd in de gaten. En mocht u het te ver overschrijden, dan zal ik een sein geven, dan wel opstaan, dan wel iets roepen. Al naar gelang u wilt luisteren of niet. Dat weet je maar. Ons thema is Noord-Nederland en de zee. Dat is natuurlijk een heel breed thema. En zoals altijd hebben we erg ons best gedaan om een gevarieerd programma te bieden. En niet alleen omdat het voor u als deelnemers onderhoudend moet zijn, maar vooral ook om te laten zien dat ons aller werkterrein, maritieme geschiedenis, cultuur, erfgoed in alle vormen, heden, verleden en toekomst, heel veel verschillende aspecten inhoudt. En ik kan het ook nooit laten om aan buitenstaanders uit te leggen dat juist de verbinding tussen al die invalshoeken meerwaarde oplevert. En dat zullen we vanmiddag zeker ook zien en horen. Nou, laten we snel beginnen. Ik stel voor dat u uw vragen bewaart tot nadat de eerste 4 sprekers hun verhaal gedaan hebben. En ik ga ook de 4 sprekers voor de pauze in 1 keer aan u voorstellen, zodat ze snel kunnen wisselen. Anders dan is het steeds een kwestie van dat ik ga zitten en weer opsta, et cetera. Onze eerste spreker straks is Gerhard de Kok, net al genoemd door Jelle. Hij studeerde bedrijfseconomie en geschiedenis en promoveerde in 2019 op een prachtig boek, Walcherse ketens. En dat is een onderzoek naar de economische effecten van de transatlantische slavenhandel op Walcheren. En Gerhard is een historicus van de hedendaagse generatie. En wat bedoel ik dan? Is dat hij mede moderne technologie kan ontwikkelen, onder andere zoekmachines, webapps en machine learning technieken, om historisch onderzoek efficiënter te maken en nieuwe inzichten te genereren. En Gerhard is dus inderdaad per 1 september de zogeheten kwartiermeester van de eerste fase van het project Netwerk Maritieme Bronnen. Dat is belangrijk voor het hele veld, zoals wij hier zitten, en hij zal dit straks uitleggen. Onze tweede spreker, ik ben een beetje hees, maar dat komt, ja, zoals wij allemaal misschien, een beetje keel, een beetje, nou ja, verkouden. Maar ik ben nog wel goed verstaanbaar, toch? De tweede spreker is Henk den Heijer. Hij is emeritus hoogleraar zeegeschiedenis in Leiden. En hij behoeft eigenlijk nauwelijks nadere toelichting. Henk is de voorzitter van de redactie van de Nieuwe Maritieme Geschiedenis van Nederland. En vandaag zal hij ingaan op de opzet en de voortgang. Als derde zal Hester Postma, de directeur van het Fries Scheepvaartmuseum in Sneek, sinds juni 2021 vertellen over haar plannen. En ik heb een interview met je gelezen in het blad. Ik ben ook lid van jullie vereniging, vriendenvereniging natuurlijk. Hester is historicus en ze werkte 20 jaar bij het historisch centrum Leeuwarden. Wij zouden zeggen Stadsarchief Leeuwarden. En wij horen heel graag over jouw frisse blik op de toekomst.
En tenslotte Niekle Dijkstra, die zit. Oh, helemaal daar. Oké, nee, is prima. Gelukkig ben je er wel. Dat is ik ook. Niekle is maritiem historicus. Ook in Leiden opgeleid. En hij werkt als informatiespecialist bij het Historisch Centrum Leeuwarden, net al genoemd. En met Niekle gaan wij het water op. Hij heeft voor ons beeldmateriaal uitgezocht over de nadagen van de Friese zeilvaart. En ik zeg altijd maar, we vergeten het wel eens. Maar ook foto's en films vormen een rijke bron voor onze kennis van het verleden. Nou, tenslotte nog iets, dan kan ik het er ook niet laten om iets te zeggen over mijn, zeg maar, Friese herkomst. Ja, je vraagt erom, Jelle. Maar even baas boven baas. Eind 15e eeuw viel... Precies, eind 15e eeuw viel Albrecht van Saxe Friesland, of Noord-Nederland binnen, zal ik maar zeggen. En ja, ik moet helaas vaststellen dat Berend Schotanus, een van mijn voorouders, in een voor zover dat een meerslag op het Slotermeer, waarschijnlijk toch dapper gevochten heeft, maar helaas ten onder is gegaan. Nou ja, goed. Maar toch, Berend Schotanus. Nou, ik zou zeggen, laten we beginnen. Gerhard, aan jou het woord. Goed. Ja, ik denk dat dat hoog genoeg is, toch? Met te verstaan. Ik heb een PowerPoint. Ik weet niet of die ook... Oh, die moet ik even... Even kijken. Daar zijn we. Ja, hij werkt. Nou, inmiddels weet u allemaal dat ik net als de directeur hier sinds kort een nieuwe baan heeft. Want dat is al 2 keer gememoreerd. En dat is inderdaad kwartiermaker van het netwerk Maritieme Bronnen. Wat ik vandaag wil doen, trouwens wel grappig, want ik moest denken aan de laatste symposium, waar ik een verhaal hield. Hè, toen had ik nog een heel andere functie, maar toen zei ik, ja, het netwerk Maritieme Bronnen is super belangrijk. En nu ben ik kwartiermaker van datzelfde netwerk, dus het kan verkeren. Wat ik wil vertellen is, wat is dat netwerk nu eigenlijk? En waarom is het belangrijk? En waar staan we nu? En ja, hoe kunt u als instelling deelnemen aan dat netwerk? En dat verhaal wil ik om te beginnen vertellen aan de hand van deze baggermolen. Dit is een foto uit de collectie van het Rijksmuseum. Het is een baggermolen met de naam Marju en deze foto is gemaakt in Belawan, dat is de haven van Medan, Sumatra. En dat weet ik allemaal dankzij de metadata, dus de data over dit object, dat het Rijksmuseum heeft toegevoegd op hun website aan deze foto. Maar als je een beetje verder graaft, dan kun je nog veel meer vinden over de foto, maar ook over dit object. Hè, want waar is die baggermolen bijvoorbeeld gebouwd? Nou, dat was op deze plek. Je zult het waarschijnlijk niet herkennen, maar dit is de scheepswerf Conraad in Zaandam. Vandaag de dag ziet dat er hier zo uit. Eigenlijk is die werf die is al heel lang verdwenen. Wat er nog wel aan herinnert, dat kunt u niet lezen, maar dat staat hier op het onderste kaartje. De Conraadwerf, dus zo heet die straat daar nog steeds. En die grote toren die daar staat, heet de Conraad. Die natuurlijk weer, de Conraad weer vernoemd is naar de bekende waterbouwkundig ingenieur uit de 19e eeuw, Conraad. Maar even terug naar die baggermolen die hier dus op deze plek gebouwd is in Zaandam. Want hij is hier gebouwd, maar hij moest natuurlijk naar toenmalig Nederlands-Indië. Hoe is dat dan gegaan? Nou, ook dat is allemaal uitgebreid terug te vinden online. We weten bijvoorbeeld dat dit schip op 8 maart vanuit Zaandam naar IJmuiden is gebracht. En daar was bureau Wijsmuller verantwoordelijk om met een sleepboot, een zeesleepboot, de Holland, om dat schip, dit is trouwens de Holland uit weer een andere digitale collectie, om dat schip via Engeland naar Makassar te brengen. En dat ging niet helemaal zonder slag of stoot. Dat kunnen we ook al lezen hier in dit krantenbericht. Want tijdens de wegvaarttocht kwam dat ding aan tegen de brug bij Spaarndam en sloeg het lek. En later, tijdens de tocht naar Engeland, bleek die echt goed lek te zijn. Dus hij moest in Southampton worden binnengehaald en worden gerepareerd. Nou, dat bureau Wijsmuller haalde die boot Holland weer terug, want dat ging wel even duren.
kwam een nieuwe zeesleepboot aan te pas. Dat was deze, dat was de Friesland. Gloednieuw, hè, 1914 gebouwd, datzelfde jaar. Het was echt waarschijnlijk de eerste klus voor dit schip. En ook weer, hè, dit staat allemaal online uit weer een andere database, namelijk Marhis Data. De sticht van de Maritiem Historische Databank. Nou, een fantastische databank met heel veel informatie over koopvaardijschepen. Die Zeeland, of die Friesland dus, zo heette dat schip, die ging naar Southampton om deze baggermolen op te halen. En let even op het jaar, hè, dit was 1914. Een jaar waarin heel wat zou gaan gebeuren. En dat zouden de opvarenden van die Friesland ook wel mee gaan maken. Want ze voeren eerst via Algiers naar Port Said. Met in sleeptouw dus die baggermolen die we net zagen. En in Port Said kwam het bericht, de oorlog is losgebarsten. En dat had nogal wel wat consequenties. Want om te beginnen, de leveranciers in Port Said die waren niet meer zo scheutig om allerlei voorzieningen, kolen bijvoorbeeld te leveren aan het schip. Want die zeiden, ja, krijgen wij dan nog wel betaald? Uiteindelijk is het wel gelukt, na wat druk telegrafieverkeer met Nederland. En het schip kon verder, via de Rode Zee, via Aden, via Padang, Surabaya. En uiteindelijk kwam het dan aan in Makassar. En daar werd de molen afgeleverd. Maar kwam er ook een bericht uit Nederland, namelijk, ja, jullie hoeven eigenlijk niet meer terug te komen, want er is absoluut geen werk meer in de zeesleepvaart in Europa. Dus blijf maar daar. Uiteindelijk kon dit schip naar Hawaii om nog een lading naar Japan te kunnen verslepen. En toen ging het naar Rusland, het Verre Oosten in Rusland. En daar werd het verkocht aan de Russische regering. Dat zou vandaag niet meer mogen. Toen kon dat. En volgens mij is het kort daarna vergaan. Dus het is niet zo heel goed afgelopen. Maar die bemanning, die moesten nog naar Nederland. En moesten ze zelf maar uitzoeken. Ze moesten een enorme treinreis maken over land. Van 9000 kilometer weer terug naar Nederland. En nou ja, die bemanning kwam natuurlijk vol met verhalen thuis. Hè. Dus een van de bemanningsleden, Frans van der Hoek. En daar zijn nog wel wat verhalen over te vinden online. Hè, want dat heeft hij ook aan zijn kleinkinderen verteld. En er zijn nog blogs over dit hele avontuur. Dus er is van alles over te vinden. Ja, waarom vertel ik nou eigenlijk dit verhaal en gaat het nog ergens heen? Frans overigens, die zag u op de vorige foto. Misschien herkende u het als olieboer. Hij kwam hier met olie, dat was al de jaren 20. Toen dus de molen die hij zelf in Nederlands-Indië heeft helpen afleveren, daar nog steeds in Nederlands-Indië actief was. Maar ik vertel u dit omdat in dit korte verhaal heb ik eigenlijk gebruik gemaakt van collecties van heel veel instellingen. Het Rijksmuseum bijvoorbeeld, Delver natuurlijk, allemaal waarschijnlijk bekend. Het Noord-Hollands Archief, de Maritiem Historische Databank, Wikipedia, nou allerlei instellingen en instanties die hierover gegevens hebben. En misschien had ik het verhaal nog wel veel uitgebreider kunnen vertellen. Hè. Misschien had het Baggermuseum bijvoorbeeld ook nog wel informatie over die molen. Of misschien nog wel andere instellingen ook informatie. Maar dat kon ik nog niet doen, omdat ik moest nu eigenlijk handmatig gaan zoeken in al die bronnen. Van, kan ik iets vinden over dit schip, over deze molen? Terwijl eigenlijk zouden we willen dat al die bronnen, al die collecties onderling verbonden zijn met elkaar. Ja, zodat je in één keer kan vinden van misschien heeft het Rijksmuseum iets, maar misschien heeft het Fries Museum ook wel iets wat gerelateerd is daaraan. En dat is eigenlijk het doel wat we proberen te bereiken met het netwerk Maritieme Bronnen. Om te komen tot een gezamenlijk online platform waarop we alle collecties van de deelnemende instellingen met elkaar kunnen verbinden. En gelukkig zijn we daarin, het is wel pionierswerk aan de ene kant, maar aan de andere kant, er zijn ook wel technieken, bestaande technieken die we daarvoor kunnen gebruiken. Misschien heeft u wel eens gehoord van Linked Data. Dat is eigenlijk de achterliggende techniek die we gebruiken, of nog beter Linked Open Data. Dat betekent dat het ook vrij toegankelijk is voor iedereen om te gebruiken. Maar meestal als je dit soort termen hoort, dan komen er ook allerlei andere technische termen bij kijken. RDF, semantisch web, allerlei issues, Creative Commons ziet u daar staan. Dat gaat over rechten. Dus dat wordt al best wel snel, best wel ingewikkeld. Maar ja, ons netwerk, de maritieme wereld in Nederland, is natuurlijk best wel groot. En er is ook heel veel kennis aanwezig. En het is juist het belang van dit soort bijeenkomsten en het netwerk Maritieme Bronnen om die kennis te bundelen. En om ervoor te zorgen dat we met z'n allen komen waar we terecht willen komen. Zo'n integraal verbonden netwerk. Nou, dat doen we dus met het netwerk Maritieme Bronnen. En ik zal nog iets meer vertellen over die techniek. Niet te veel, want ik wil u niet daarmee
in slaap sussen. Want u moet nog even, ik ben een van de eerste sprekers. Maar misschien is het wel belangrijk om iets meer te weten over wat is dat linkdata nou precies? Hoe werkt dat nou eigenlijk technisch? Nou, dit schip, dit is een linieschip op de Reede van Harlingen. Had u natuurlijk allemaal herkend. Als ik mij niet vergis, is dit een schilderij van Bauer. En volgens mij komt het uit de collectie van het Fries Scheepvaartmuseum. En waarschijnlijk heeft het museum een collectieregistratiesysteem waarin dit schip staat geregistreerd. Dat ziet er misschien wel ongeveer zo uit. Dus ongeveer, als hij het doet, kijk, zo. Dat is vaak een relationele database, wordt dat dan genoemd. Eigenlijk een database die bestaat uit tabellen. En misschien is er wel een tabel over met alle schilderijen. En dit is een rij uit die tabel. Nou, de tabel heeft een objectnummer, S33. Het heeft een titel, het heeft een vervaardiger. Nou, dat staat allemaal keurig netjes in het systeem. En in de praktijk is het vaak nog iets ingewikkelder. Want dan is er bijvoorbeeld een aparte tabel met alle vervaardigers, waar dan weer een relatie tussen wordt gelegd. Maar het principe is ongeveer zo. Maar dan moet u eens even goed opletten op die objecten die u hier ziet. Op de titel en op de vervaardiger. Want linkdata werkt net even anders. Een database, een linkdata, ziet er namelijk zo uit. Misschien heeft u wel eens gehoord van triples. Dat is een heel ingewikkelde technische term. Maar eigenlijk ziet dat er gewoon zo uit. In dit geval, in de S33, dat was het objectidentificatienummer. Heeft als titel, er staat geen spatie, dat is een conventie, geen typfout. Heeft titel en dan de titel van het schilderij. En zo kun je ook zeggen, S33 heeft vervaardiger, Bauer, Nicolaas, dat was de schilder. Nou, dat lijkt misschien een soort van grappig verschilletje. Je schuift wat met wat data, maar wat betekent dat nou eigenlijk? Nou, dat is heel interessant, want op dit moment kunnen we namelijk dit bijvoorbeeld doen. Er is nog een museum dat ook een schilderij in de collectie heeft, ook van dezelfde schilder. Dit is een gezicht op Harlingen en ook gemaakt door Nicolaas Bauer. Die kunnen we nu toevoegen aan dit schema. Terwijl dat schilderij hangt heel ergens anders. Dat hangt namelijk in Amsterdam, in het Rijksmuseum. En daar hoeft het nog niet eens op te houden, want die Nicolaas Bauer, daar weten we eigenlijk wel meer van. Althans, er zijn instellingen die daar meer van weten. En één instelling die bijvoorbeeld meer informatie zou kunnen hebben, is de Rijksdienst voor Cultuurhistorische Documentatie. Die heeft een database, RKD Artist. En die informatie zouden we ook kunnen binnentrekken. We zouden bijvoorbeeld kunnen zeggen, nou, die Nicolaas Bauer, weten we, die is geboren in Harlingen. Terwijl, dat is misschien weer informatie die helemaal niet in het oorspronkelijke collectieregistratiesysteem stond van het Fries Scheepvaartmuseum, misschien ook wel niet van het Rijksmuseum. Dat kunnen we nu van buitenaf ook binnentrekken. En zo kun je dus eigenlijk zo'n heel netwerk bouwen, een digitaal netwerk van verbindingen. En je kunt werken en objecten en plaatsen, kun je allemaal met elkaar in verbinding brengen. En dat verhaal wat ik aan het begin vertelde, waarvoor dus al die websites moeten nastruinen van hebben die wat, dat kan dus ook automatisch, dankzij zo'n netwerk. Maar dan zijn er dus wel wat tussenstappen nodig. Eén heel simpel iets, wat bijvoorbeeld belangrijk is meteen. U ziet de naam van de schilder, Bauer Nicolaas. Nou, stel dat een ander museum zegt, nou wij zetten in ons systeem Nicolaas Bauer. Dan snapt de computer het al niet. Computers zijn eigenlijk vreselijk dom. Ze zijn heel snel, maar ook heel erg dom. Dus je moet ze precies vertellen wat je bedoelt. Anders dan snappen ze het niet meer. Nou, dat kun je bijvoorbeeld oplossen met URI's, wordt dat dan genoemd. Dat zijn dan een soort van terminologiebeheer. Dat is bijvoorbeeld een lijst met alle schilders waar je daar naar kan verwijzen. En een URI is een soort webadres. Elke schilder heeft in dit geval een soort uniek adres waar je naar kan verwijzen. En als iedereen dat nou doet, naar ditzelfde webadres verwijzen, dan kunnen we dus alle werken van die ene schilder bij elkaar vegen. Nou, er zijn dus wel wat tussenstappen voor nodig technisch. Binnen het netwerk zijn we ermee bezig op dit moment om die voorbereidingen te treffen, om collectiebeheersystemen klaar te maken voor linkdata technieken. Onder andere met tooltjes als dit. Dit is een tooltje dat ik zelf gemaakt heb afgelopen maand om bestaande thesauri van musea te koppelen aan externe terminologiebronnen, bijvoorbeeld in dit geval de cultuurhistorische thesaurus. En dat is dus een voorbeeld van het leggen van externe koppelingen. En als iedereen dat doet, dan kunnen we die linked data echt heel snel realiteit maken. Nou, als netwerk hebben we op dit moment, we zijn in een soort opstartfase, zoals jullie gehoord hebben.
We hebben al workshops, dus voor museummedewerkers om te kijken van nou, hoe kunnen we onze systemen klaarmaken voor die transitie naar Linkdata. Maar we hebben bijvoorbeeld ook bijeenkomsten over auteursrecht. Hè, dat is ook een belangrijke kwestie. Want op het moment dat jij digitaal erfgoed online gaat plaatsen, wat is dan het risico? Er kunnen bijvoorbeeld nog rechten rusten op bepaalde foto's. Of je hebt misschien heel veel foto's en hoe kun je eigenlijk zeker weten dat je daar geen problemen mee krijgt als je dat online zet. Dus daar hebben we ook binnenkort toevallig een bijeenkomst over. En zo zijn er nog meer dingen waar we samen over nadenken in dit stadium. Dus ik zou zeggen, wilt u meer weten over het netwerk Maritieme Bronnen? Neem vooral contact met mij op. Dat kan natuurlijk hier, het kan per e-mail. Kijk graag hoe we het beste u kunnen ondersteunen hierin. En sowieso, ja, hoe meer deelnemers, dat is de kracht van een netwerk, hoe meer mensen en instellingen deelnemen, hoe beter dit netwerk straks gaat worden. Misschien nog even als allerlaatste dan, hè, want u kent misschien Maritiem Digitaal. Hè, de maritieme wereld liep echt voorop in het gebied van het samenbrengen van collecties. Maritiem Digitaal is al best een oud project. Dat was eigenlijk de voorloper van dit. Het netwerk Maritieme Bronnen wordt een soort nieuw Maritiem Digitaal 2.0 zou je kunnen zeggen. Laten we zorgen dat we als maritieme wereld op de voorfront blijven. En ik denk dat dat met het netwerk Maritieme Bronnen gaat lukken. Ja, dames en heren, zo'n mooie PowerPoint als Gerhard voor ons kon toveren, daar ben ik denk ik niet toe in staat. Maar ja, hij is natuurlijk ook al enige generatie ouder dan ik. Hij zit in maritieme bronnen. Ik ga nu naar mijn PowerPoint, maar ik moet denk ik welke knop indrukken om daar te komen. Jij weet het? Even kijken, en ik moet naar... Juist, dat is het. Goed, dames en heren, nou, mijn naam is Henk den Heijer. Els heeft mij net al voorgesteld en ik zit in de hoofdredactie van de Nieuwe Maritieme Geschiedenis. Ik ben vooral verantwoordelijk voor de tekst, maar ook voor zeg maar het hele opbauw van hoe dat werk eruit moet zien. Tijdens het laatste symposium heeft mijn collega Els Jacobs, dat was in mei, heeft u het een en ander verteld over de stand van zaken van de Nieuwe Maritieme Geschiedenis. En zij is toen ingegaan op 2 hoofdstukken die een beetje op de rol stonden. Dat waren hoofdstukken die gingen over de marine, over de late middeleeuwen, deel 1 zeg maar noemen we dat, de eerste periode die we behandelen. En dat ging ook over de vroegmoderne geschiedenis, deel 2, de 17e en de 18e eeuw. Ik zal vandaag niet ingaan op alle hoofdstukken die nog komen. Ik ga veel meer in op het onderwerp sectoren en structuren. Dat gaat over hoe die nieuwe maritieme geschiedenis in elkaar zit. Nou, we zijn inmiddels in ieder geval wel een stap verder. We hopen het komend voorjaar zo'n 12 van de 24 hoofdstukken zeg maar, online te hebben, ergens in het voorjaar. Dat gaat dan ook over de 4 cultuurhistorische hoofdstukken die u nu al kunt raadplegen op Maritiem Portal. Maar ook de binnenvaart willen we eigenlijk dan integraal helemaal van de 12e eeuw tot de 21e eeuw op het net hebben. Dus dat staat, en dan nog een aantal andere hoofdstukken. Nou, het streven is om in de loop van 2023, helemaal aan het eind van 2023, ook alle tekst binnen te hebben, de afbeeldingen binnen te hebben. En daarna wordt het natuurlijk een kwestie van eindredactioneel werk, het digitaal afhechten van alle hoofdstukken. Dus ja, ik denk dat we het project in 2024 waarschijnlijk wel kunnen afronden. Dat is in ieder geval de doelstelling. Dat zou dan een mooi einde zijn van een lang project en ook een heel interessant project. Ik wil nu u iets vertellen over zeg maar, de onderwerpen sectoren en structuren, zoals ik al zei. En met name, even kijken. Hij moet verder kunnen, maar... Juist. Ik wil u eerst iets vertellen over zeg maar, het verschil tussen de eerste nieuwe maritieme geschiedenis die in de jaren 70 is verschenen. En dit is een stukje van het Maritiem Portal, de website. De nieuwe of de tweede maritieme geschiedenis die dan helemaal compleet zou moeten zijn in 2024.
Voordat we met dit project begonnen, jaren geleden, hebben we uitgebreid nagedacht over de opzet van dit werk. Hoe moest het er nou uitzien en wat moest nou het verschil zijn met die eerste of oude maritieme geschiedenis? We hadden toch al een maritieme geschiedenis, was het nodig om die te veranderen? Nou, daar hebben we heel lang over nagedacht. We hebben met de redactie en de auteurs die daaraan meewerken ook een heel boekwerk geschreven van meer dan 90 pagina's, waarin eigenlijk de hele blauwdruk, de hele layout van die nieuwe maritieme geschiedenis staat. Nou, allereerst wilden we natuurlijk, dat is begrijpelijk, alle nieuwe literatuur verwerken. En ja, je ziet hier een afbeelding van de bibliotheek van het Scheepvaartmuseum in Amsterdam. Een enorme bibliotheek. En als u daar in Grasduin vindt u heel veel oude literatuur. Maar natuurlijk ook heel veel literatuur die vanaf de jaren 70 is gepubliceerd. En dan gaat het niet om een paar stukken, maar het gaat echt om duizenden artikelen, boeken, rapporten en dergelijke. Er is enorm veel kennis bijgekomen. Dat betekent niet dat die eerste maritieme geschiedenis niet meer bruikbaar is. Die wordt nog steeds geraadpleegd via het Maritiem Portal. Maar er is gewoon nieuwe kennis bijgekomen en er zijn ook nieuwe inzichten bijgekomen. En als je nou kijkt naar die eerste maritieme geschiedenis, als je daar nou op inzoomt, dan zie je, hoe was die nou opgebouwd? Nou, om te beginnen was die eerste maritieme geschiedenis opgebouwd uit scheepvaartsectoren zoals wij ze ook gekozen hebben. En dan met name de koopvaardij, de visserij en de marine. Maar daarnaast zie je ook dat er andere hoofdstukken in staan, namelijk het hoofdstuk scheepstypes. En als je kijkt naar het hoofdstuk scheepstypes, kom je alle scheepstypes tegen in een bepaalde periode, in de late middeleeuwen, in de vroegmoderne tijd, in de modernere tijden. Dus alle scheepstypes. Kijk je naar zeevarenden, dan kom je alle type soorten zeevarenden tegen, zeg maar, van al die scheepvaartsectoren. En hetzelfde geldt voor de nautische kennis die er toen was. Nou, in de nieuwe maritieme geschiedenis, en dat is het enerzijds de gelijkenis, maar anderzijds ook wel het verschil, behandelen we ook die scheepvaartsectoren. Net als in die eerste maritieme geschiedenis, maar we hebben bij die scheepvaartsectoren ook alle informatie gevoegd die apart in die eerste maritieme geschiedenis zat. Dus als je kijkt naar een bepaalde scheepvaartsector, dan kom je daar ook weer tegen de zeevarenden. Het type schepen wat erbij hoort, de navigatiemiddelen. Al die zaken staan nu allemaal bij elkaar, terwijl die vroeger in die eerste maritieme geschiedenis versnipperd in dat werk aanwezig waren. Waarom hebben wij nou als redactie en als auteurs gekozen voor zo'n geïntegreerde benadering? Waarom hebben we het nou eigenlijk niet gelaten zoals die oude maritieme geschiedenis is opgesteld? Ik zal u een voorbeeld geven waarom we dat gedaan hebben. En ik neem een beetje een voorbeeld uit mijn eigen verleden, althans van mijn familie. Ik kom niet uit Friesland, maar uit Scheveningen. En Scheveningen is natuurlijk een visserijdorp. En hier ziet u wat afbeeldingen van de visserij. Een haringlogger, de visafslag, voordat er eigenlijk een visafslag op het land was, maar gewoon op het strand, nog geen gebouw. En de zeevarenden, de mensen die daar haring stonden kaken aan boord van zo'n zeillogger of een motorlogger. Nou, als je kijkt naar de visserij, en dat geldt eigenlijk voor al die andere sectoren ook, dan zie je dat die visserij hele specifieke organisatievormen had. Al in de vroegmoderne tijd kreeg je bijvoorbeeld in de 16e eeuw het college van de grote visserij. Maar dat zag je niet in de koopvaardij of bij de marine. Dat hoorde heel specifiek bij die visserij. Kijk je naar de latere tijd, tot nu bijvoorbeeld, dan heb je het productschap vis. En je hebt nog wel een aantal andere organisaties die heel specifiek horen bij die visserij. Dus daarom dachten wij, je moet het ook behandelen waar het hoort, namelijk bij de visserij in zijn algemeenheid. Hetzelfde geldt voor scheepstypes. Als je kijkt naar de hele vroege scheepstypes, dan hebben we het over schoolschuitjes in de 13e eeuw. En kijk je naar nu, dan hebben we het over enorme vriestrollers. Maar het zijn allemaal scheepstypes die horen alleen bij die visserij. Soms werden ze wel eens voor een ander doeleind gebruikt, maar het was toch echt typisch vissers, waren het echte vissersschepen. Ze waren niet bedoeld voor de marine of voor de koopvaardij. Datzelfde geldt ook voor de zeevarenden bijvoorbeeld. Bemanningsleden
bemanningsleden kwamen natuurlijk heel lang uit de lokale gemeenschappen waar visserij bedreven werd. En dat is nog steeds het geval. Je komt nog steeds op die grote vriestrollers, Scheveningers en Katwijkers tegen. Mensen die uit die gemeenschap komen. En heel veel kennis dragen zij van die visserij niet alleen over via boeken, maar ook van vader op zoon. Van generatie op generatie, zeker vroeger. Navigeren deden zij op zicht en niet met instrumenten. Pas in de 19e eeuw is dat ontstaan. Dus hele specifieke zaken die bij de visserij horen. Nou, datzelfde verhaal zou ik op kunnen hangen natuurlijk voor de koopvaardij, voor de marine. Hoewel er in sommige periodes ook wel een beetje een overlap is. Kijk je naar bijvoorbeeld de late middeleeuwen, dan kan je heel moeilijk een onderscheid maken tussen scheepstypes die horen bij de marine of bij de koopvaardij. Vaak waren dat gewoon dezelfde scheepstypes. Maar in de loop van de geschiedenis gaan die zaken uit elkaar lopen en krijg je echt gewoon specifieke marineschepen, specifieke koopvaardijschepen. Dus vandaar dat wij het belangrijk vonden om die zaken bij elkaar te zetten waar het hoort. Een scheepvaartsector met alles wat daarbij hoort. Wat is nou het grote voordeel daarvan als je dat doet voor de lezer, voor de onderzoeker die gebruik maakt van zo'n nieuwe maritieme geschiedenis? Nou, wij dachten als je bijvoorbeeld één periode wil bestuderen, er zijn mensen die zijn vooral geïnteresseerd in de vroegmoderne geschiedenis, de 17e en 18e eeuw. Dan zou je dat allemaal kunnen lezen, alle scheepvaartsectoren bij elkaar in dat ene deel, in die ene periode. Dus dat heb je dan bij elkaar. Maar er zijn ook heel veel mensen, en dan kom ik weer op die visserij, die zeggen van, ja, ik ben eigenlijk vooral primair geïnteresseerd in de visserij. Van die 12e eeuw tot nu toe. Nou, dat kan je dus dwars door die 4 periodes allemaal lezen met alles wat erop en eraan zit. In de eerste maritieme geschiedenis moest je grasduinen. Je moest zoeken bij het kopje, het hoofdstuk Noordzeevisserij. Maar wilde je iets weten van de scheepstypes die erbij hoorden, moest je een hele ladder van scheepstypes nagaan en denk je, hé, hier zit een bomschuit. Of hier zit een pink, die hoort daarbij. Die moest je ergens anders vandaan halen. Dat staat nu allemaal bij elkaar. Ten slotte hebben wij ook nog 2 sectoren toegevoegd. Die zien u hier, die zitten niet in de eerste maritieme geschiedenis. De binnenvaart en de offshore. En daarmee geven we denk ik een completer beeld van die hele maritieme sector. Want daar hoort ook de binnenvaart bij. Goed, dan iets over structuren of het belang van goede inleidingen op elk van die 4 delen. Als je kijkt, als je op het Maritiem Portal kijkt, of straks als alles gereed is, naar zo'n scheepvaartsector, dan mis je wel iets. Dan mis je namelijk de samenhang. Je kan zeggen, ik ben geïnteresseerd in visserij of geïnteresseerd in koopvaardij, maar heeft die marine er ook iets mee te maken? Dus dat wil je ook weten. En daarom heeft de redactie gedacht in haar wijsheid om ook een uitvoerige inleiding op elke periode te maken, waarin wij die zaken bij elkaar proberen te brengen. Want de maritieme sector is natuurlijk eigenlijk primair in essentie een systeem van goederenvervoer en ook wel van mensen over het water. Zowel binnenwater als zeewater. En dan hebben die sectoren toch iets met elkaar te maken. Koopvaardijschepen die brengen goederen van haven A naar haven B. En die worden daar overgeladen op binnenvaartschepen of andere vormen van transport. De marine die heeft de taak om die scheepvaartroutes te beveiligen. Het is een belangrijke taak, niet de enige, maar zeker een belangrijke taak van de marine, om te zorgen dat die scheepvaart de wereldhandel doorgang kan vinden. Visserij, dat lijkt een beetje een aparte sector, maar ook dat is niet helemaal waar. Want heel veel vis wordt natuurlijk gewoon met koopvaardijschepen vervoerd. Dat was in de vroegmoderne tijd al zo. Toen haalden kleine koopvaarders al stokvis uit Noorwegen en Newfoundland en dergelijke. Maar dat is nu nog zo. Een grote vriestroller die vanuit Scheveningen voor de kust van Nigeria vaart en daar vist. Daar komt een reefer naast, een vriesschip, en die brengt deze spullen naar Oost-Azië. En daar wordt dat verwerkt tot een visfiletje, een visstick of iets anders. Dus die sectoren horen ook wel heel duidelijk bij elkaar. Offshore.
is dat dan een sector die daar helemaal buiten valt? Nee, ook de offshore heeft natuurlijk toelevering via allerlei schepen naar boorplatforms voor oliewinning, voor gaswinning en tegenwoordig ook een soort landbouw op zee. Het kweken van zeewier is enorm in opkomst. En een deel van die producten die van die platforms komen, gaat via pijpleidingen naar de kust, maar een deel gaat ook gewoon nog met schepen. Dus ook daar zie je dat dat samengeknoopt is. De verschillende scheepvaartsectoren opereren dus niet in een vacuüm, maar ze zijn al eeuwenlang onderdeel van een maritiem transportsysteem, een maritieme structuur. En dat willen we in die 4 delen goed voor het voetlicht brengen met die met die grote inleidingen. Dat kan je heel goed zien hoe dat samenhangt. Bijvoorbeeld het hele moderne sector, de containervaart. Containervaart tegenwoordig is een systeem van wat je wel noemt hubs en spokes. Oftewel grote concentraties, knooppunten en eigenlijk spaken die naar de kleinere gebieden gaan. Hier zie je een kaart van hoe die containervaart is georganiseerd over de wereld. Je ziet dat Azië verbonden is met Afrika, met Europa en Noord- en Zuid-Amerika. Maar als je inzoomt op wat er daarna gebeurt, dit is echt zeg maar, het grote scheepvaartverkeer, de echte oceaanzeevaart die continenten verbindt. Maar ga je dan een stapje verder, dan zie je natuurlijk hoe dat binnen Europa gaat. Dan komt zo'n enorm containerschip op de Maasvlakte aan. De zaken worden overgeladen op kleinere schepen, de zogenaamde short sea shipping, waar Nederland heel erg sterk in is. En die brengen dat naar andere havens binnen Europa, wat je op die kaart ziet. Maar een deel ligt ook in het binnenland. En dan moeten die containers overgezet worden op binnenvaartschepen. Nou, zo zie je aan die containervaart hoe die sectoren aan elkaar hangen. En dan is het belangrijk dat je dat goed uitlegt, zeg maar, in die inleidingen. Nou, tenslotte, u heeft nu een idee van waarom wij gekozen hebben voor sectoren en structuren. Dan tenslotte is die maritieme geschiedenis die wij nu maken toekomstbestendig. Nou, als je kijkt naar de eerste maritieme geschiedenis, dan kan je zeggen, ja, we gebruiken hem nog steeds. Dus hij is in zekere zin nog wel enigszins toekomstbestendig, maar er is veel nieuwe informatie bijgekomen. Er zijn op bepaalde terreinen nieuwe inzichten gekomen en die gaan we allemaal verwerken. Maar over 10 jaar is misschien deze ook weer een beetje verouderd, want onze kennis gaat door. En er komen natuurlijk ook weer allerlei nieuwe kennis en nieuwe studies bij. Dus wij als redactie moeten ons natuurlijk af gaan vragen van hoe gaan we daarmee om? Nou, als je een nieuwe maritieme geschiedenis op papier drukt, dan kan je natuurlijk niet elke 10 jaar vragen aan de lezers, schrijf dit er even in de kantlijn bij. Ja, zo werkt dat niet natuurlijk. Dat kunt u wel privé doen in uw bibliotheekje. Maar bij een digitale opzet die we hebben, is dat wel mogelijk. Maar hoe ga je dat dan doen? Ga je hem telkens opnieuw indelen of voeg je informatie toe? Nou, daar moeten wij als de redactie natuurlijk uitgebreid nog over nadenken hoe wij dat voor elkaar gaan krijgen. Want het kan ook zijn dat we bijvoorbeeld een beredeneerde bibliografie van wat voor kennis is erbij gekomen, dat we dat gaan publiceren op een website, op het Maritiem Portal. Nou, dat zijn zaken waar wij de komende tijd over gaan nadenken. En we hopen er in ieder geval in 2023 uit te zijn en u in 2024 het hele project te kunnen presenteren. En ik dank u voor uw aandacht. Waar staan ze precies? Iets sneller bij jou, denk ik. Ja, dankjewel. Ja, dames en heren, een hele goede middag. Mijn naam is Esther Postma. Dank aan de organisatie voor de uitnodiging vanmiddag, dat ik hier kort iets over onze plannen mag vertellen. Voor mij de eerste keer dat ik bij een symposium van jullie aanwezig ben in mijn nieuwe rol. En ik moet jullie zeggen, ik was net aangenaam verrast met de korte introductie ook van mijn collega Arjen Dijkstra. Er is een tijd geweest, dat was zo'n 20 jaar geleden, toen wij allebei nog dachten dat wij docent geschiedenis wilden worden. We hebben een tijdje samen ook werkcolleges nog op de Rijksuniversiteit Groningen mogen geven. En het leuke is, hij is net in zijn functie begonnen, ik zo'n 1,5 jaar geleden, hij net 4 weken. Maar ik weet niet of jullie opgelet hebben, maar zagen jullie het heilige vuur bij hem ook branden?
het heilige vuur van die link naar de collecties en het willen vertellen van verhalen. Hij stond al met een van de bronnen hier uit de collectie te zwaaien. Dat heilige vuur, dat heb ik zelf ook. Ik heb 20 jaar hiernaast gewerkt eigenlijk bij de buren, bij het Historisch Centrum Leeuwarden. Als projectleider van tentoonstellingen. Met 20 jaar dus met de stadsgeschiedenis van Leeuwarden bezig gehouden. En nu is het een heel ander thema. Het verhaal over de Friese scheepvaart in Friesland. Ik kan jullie erbij zeggen, ik ben destijds niet aangetrokken vorig jaar voor mijn kennis op dat gebied van de scheepvaart. Het is voor mij nieuw. Maar wel mag ik nu nadenken over hoe we het museum gaan vernieuwen. Want dat is ook een van de redenen dat ik destijds op de functie heb gesolliciteerd. Er stond in de vacaturetekst heel duidelijk beschreven: het museum wil gaan vernieuwen. Nou, hoe mooi is het om je daar je tanden in vast te mogen bijten. Mijn verhaal voor vanmiddag. Even kijken. Er stond in de uitnodiging al dat ik iets zou vertellen over onze plannen. Nou hoop ik niet dat jullie van mij een vastomlijnd, heel concreet concept hier verwachten. Want zover zijn we eerlijk gezegd nog niet. We zijn heel druk met de plannenmakerij bezig. Maar mijn verhaal, nu het komende kwartier, gaat eigenlijk veel meer over de identiteit van ons museum. Want die vacaturetekst, ik had het er net over. Daar stond in, het museum moet in een aantal zalen gaan vernieuwen. Maar op het moment dat ik in het museum begonnen ben, zijn we met het team om de tafel gegaan en zijn we eigenlijk opnieuw begonnen. En hebben we gekeken, hoe moet het museum klaar gaan maken voor de toekomst. En dan heb je het al heel snel over je identiteit. Want wat is nou eigenlijk ons verhaal? Nou, daar kom ik zo meteen verder over te spreken. Maar als je nadenkt over de collecties die je bewaart en het verhaal wat je wil vertellen, dan moet je eigenlijk eerst helemaal teruggaan naar het begin. Hoe is ons museum ooit begonnen? Nou, dan gaan we terug naar de jaren 20. Toen het watersporttoerisme in heel Nederland in opkomst was, ook in Friesland. Er zitten hier twee hele fraaie affiches uit onze collectie uit de jaren 20, van 1925. Waarin de VVV, toen ook net opgericht, zich actief maakte voor die recreatie en voor de watersport. In Friesland groeide dat ook heel sterk en met name dus ook in Sneek. Nou, in 1934 is de Sneekweek opgericht, ook voor de niet-Friezen hier in de zaal een bekend gegeven, neem ik aan. En die Sneekweek die trok in de maand augustus heel veel toeristen en heel veel watersportliefhebbers naar Sneek toe. En het was op een gegeven moment de burgemeester van Sneek die daar toen ook kansen zag. Die aanvoelde, we kunnen als stad veel meer doen met het watersporttoerisme. En hij kwam op een gegeven moment met het initiatief tot oprichting van de Vereniging Fries Scheepvaartmuseum. Want hij zei, de stad Sneek heeft behoefte aan een slecht weervoorziening. Sorry. Even in het thema te blijven. Een plek waar mensen naartoe kunnen gaan op het moment dat het weer echt heel slecht is. En ook een manier om daarmee natuurlijk ook Sneek op de kaart te zetten. Stadsmarketing avant la lettre zou je kunnen zeggen. En hij heeft dat heel zorgvuldig aangepakt. Hij had zelf weinig kennis van die scheepvaart, dus omringde zichzelf al vrij snel met mensen die deskundigheid wel hadden. En hier rechts, voor de Fries in de zaal, een bekende naam. Op de foto zien wij Nanne Ottema. Hij was in 1917 de oprichter van het Prinsessenhof, het keramiekmuseum, hier een paar honderd meter verderop. Notaris in Leeuwarden, maar een fervent verzamelaar van in de eerste plaats keramiek, maar ook van alles wat met het Fries erfgoed te maken heeft eigenlijk. En wat heel veel Friezen, wat voor mij ook nieuw was, is dat hij ook een fervent zeiler was. En ook een hele uitgebreide collectie over de Friese scheepsvaart en ook de Friese scheepsbouw had. En Poppinga, de burgemeester, die heeft hem in het bestuur benoemd en aan hem de vraag voorgelegd van, zou er behoefte zijn aan zo'n museum bij ons in Sneek? En als we dat oprichten, ja, hoe moet zoiets er dan uitzien? Nanne Ottema sloot enthousiast aan, naast hem ook Abraham Wassenberg, op dat moment net 3 jaar de directeur van het Fries Museum. En samen hebben ze, tegenwoordig zou ik zeggen, gebrainstormd over de invulling van dat museum. En het was Ottema die op een gegeven moment voorstelde om een soort proeftentoonstelling te organiseren tijdens de Sneekweek. Nou, dat plan dat werd concreet. Dat was in 1938. De Vereniging Fries Scheepvaartmuseum was toen ook al opgericht. En die proeftentoonstelling die kwam er hier in de Kruisenbroederstraat.
in het hartje van Sneek. Het oude gebouw van het Old Burgerweeshuis. Nou, de rechterfoto, het is niet heel goed te zien. Het is een kopie van een kopie van een kopie van een kopie. Maar daarop ziet u een zaal waarin een eerste proeftentoonstelling is opgesteld. Waar in een maand tijd maar liefst 3600 bezoekers kwamen. Kom daar nog maar eens om. Er zijn veel musea jaloers op, denk ik, tegenwoordig. Maar die proefopstelling was een eerste manier om te kijken van... spreekt dat scheepvaartthema, spreekt dat de Sneekers en ook cultuurtoeristen van buiten aan. Dat bleek het geval. Maar toen... Dat idee was er, maar wat laat je dan zien? Want een collectie was er natuurlijk nog niet. Er is toen heel actief gezocht naar objecten die getoond zouden kunnen worden... die wel duidelijk een relatie met de Friese scheepvaart ook hadden... een van de topstukken uit de tentoonstelling, nou, misschien herkennen sommigen het, was het kanon hier in het midden in beeld van de Lutine, het Engelse fregat wat voor de kust van Terschelling en Vlieland in 1799 is vergaan. En wat naar Sneek versleept is. En daarnaast, en dat is wel heel aardig, er zijn ook heel veel particulieren in Friesland benaderd met de vraag of zij zelf nog kunst in huis hadden wat gebruikt kon worden. En dit schilderij hier links komt uit 1836. En u ziet hier de palingaken in de Theems in Londen liggen. En dit verhaal, we laten het nog steeds in onze vaste opstelling nu ook zien, omdat het een heel mooi beeld geeft van de palingvisserij en ook de handel in de 17e, 18e en ook begin van de 19e eeuw op Engeland. Want de palingvissers uit Gaasmeer en Heeg en Workum hadden op dat moment een privilege om zelf hier als enige vissers bij de Theems aan te meren en hun verse paling te verhandelen. Nou, dat schilderij dook op, mocht bij de tijdelijke tentoonstelling getoond worden en heeft inmiddels een vaste plek in onze tentoonstelling gekregen. Maar belangrijker nog, die Nanne Ottema, ik noemde hem net al, zag ook een gelegenheid om een aantal van zijn eigen objecten te laten zien. Hier rechts zien we een scheepsmodel van een Staverse jol uit zijn eigen verzameling. En die heeft hij ook aan het museum geschonken. En inmiddels, ik heb het net op de database, in onze database nog even nagezocht, hebben wij van de Ottema Kingma Stichting meer dan 700 objecten in bruikleen die een link hebben naar de scheepvaart in Friesland. Dat zegt iets over de verzameling van Nanne Ottema. Nou, die tentoonstelling was een succes. En uiteindelijk werd de keuze gemaakt om dat museum dan ook maar daadwerkelijk op te richten. Een jaar later, in 1939, ging op dezelfde plaats in de Kruisbroedstraat het museum van start. Dat duurde natuurlijk niet lang, want de Tweede Wereldoorlog kwam al gauw. De Duitsers hebben ook het Oldburg Weeshuis in Sneek bezet. De collectie is voor een groot gedeelte teruggegaan naar de bruikleengevers. In de zolder van het stadhuis opgeslagen. En dat was het einde van het museum, zo zou je kunnen zeggen. Maar na de oorlog, in 1946, was het de jonge historicus en archeoloog Herre Halbertsma die een doorstad voor het museum wel voor zich zag. En hij heeft zijn tante, moet ik even kijken welk knopje ik hiervoor moet hebben om het te kunnen uitlichten. Ik denk die. Hij doet het niet. Nou, dan wijs ik het zo even aan. De tante hier rechts, weet u wat, ook een gele gevel. Daar woonde zijn tante Jeltje Halbertsma. Ze was net overleden en het was die jonge historicus, 26 jaar, die de vereniging eigenlijk opdracht gaf tot aankoop van dit museum. Of van dit woonhuis, om daar het museum vervolgens in te richten. Nou, tegenwoordig beslaan we een groot gedeelte van het Kleinzand hier in Sneek. En zijn, als u naar links gaat, 5 van de panden eigendom van het museum. En ziet u er aan de achterkant van het museum een beukenboom. Daarachter is ook nog een oud schoolgebouw en dat hoort er inmiddels ook bij. Dus in de loop van de jaren, sinds 1946, is het museum dus enorm gegroeid. Fysiek in gebouw, maar ook heel erg in collectie. We begonnen destijds met 216 voorwerpen en inmiddels zijn het er 26.000. En zeker in ons verhaal, als het gaat over de herinrichting en de vernieuwing van ons museum, lopen we natuurlijk, u ziet het op deze foto ook, heel erg tegen die historische panden aan. Want wat doe je daar nou precies mee? Hoe ga je het verduurzamen bijvoorbeeld? Nou, dan het museum in het kort, waar staan we nu? We hebben even van de grootste museale collecties van Friesland. 26.000 voorwerpen in collectie nu. Een bibliotheek met zo'n 9.000 titels. 47.000
foto's en honderden archieven. En dat beslaat dan met name bedrijfsarchieven en ook familiearchieven waar veel informatie over scheepswerven in te vinden is vaak, of over schippersfamilies. Onze collectie, en dat maakt het een beetje lastig, als we teruggaan naar de situatie van 1946, besloeg al de scheepvaart, zo is het museum ooit ontstaan. Maar in 1946 heeft het bestuur van het museum toen ook gezegd, er moet een oudheidkamer bij komen. Nou, daarin was het museum niet nieuw. Dat was een ontwikkeling die je toen op heel veel plekken zag. Eigenlijk had elke plaats in Friesland op dat moment wel een eigen oudheidkamer. En die kregen wij dus ook hier in het Scheepvaartmuseum. En dan begin je eigenlijk meteen met 2 sporen. Dan gaat het over de scheepvaart, maar dan gaat het ook heel erg over de geschiedenis van Sneek. Nou, hoe ga je die verhalen met elkaar vernieuwen? Of vermengen, moet ik zeggen. In 1985 kwam er uiteindelijk nog het verhaal van de ijssport bij. De stichting De Frieske Winter. We hebben een verzameling van zo'n 5000 objecten van die stichting in beheer. Die is in 1985 opgericht vanuit de gedachte dat het Friese erfgoed van de ijssport behouden moest worden. Dat er objecten aangekocht moesten worden en dat die ook getoond zouden moeten worden. En die collectie kreeg ook een plek in het museum. En toen was er weer een spoor bijgekomen. Dus die 3 verhaallijnen die hebben we nu en daar gaan we zo meteen ook mee verder werken. Nou, de collectie is online raadpleegbaar. Mijn voorganger, Meijnerd Seffinga, heeft daar de afgelopen jaren enorm veel tijd en energie in gestoken. En met gepaste trots kunnen we wel zeggen dat onze database een van de eerste complete collectieregistraties van heel Nederland is geweest. Een ontwikkeling die vroeg is ingestart en een rijkdom aan informatie biedt. En vanuit mijn vorige functie bij het Historisch Centrum Leeuwarden heb ik regelmatig gebruiklenen aangevraagd bij het Scheepvaartmuseum. En er was elke keer ook wel die website weer een enorme rijkdom aan informatie die gewoon bij die registratie beschikbaar staat. En vaak zie je dat het zijn alleen de algemene gegevens, de objectgegevens die getoond worden bij de foto's. Maar hier zit ook heel veel onderzoek en heel veel data en extra informatie aan vast. Iets waar we denk ik heel erg trots op mogen zijn. Nou, we werken met 12 medewerkers en zo'n 100 vrijwilligers. En jaarlijks trekken we, en nou ja, dat is een beetje voor corona, dat zeg ik er maar gewoon eerlijk bij, zo'n 30.000 bezoekers naar het museum. Nou, daarnaast, en wat een pareltje heb je dan in beheer, beheren we ook het icoon van Sneek, de Waterpoort, waar we heel veel rondleidingen en presentaties op verzorgen. Nou, dan kom ik langzaam bij ons verhaal over de identiteit van het museum. We hebben een vereniging met 1270 leden. Die zijn over het hele land verspreid eigenlijk. Leuk om te horen, Els, dat jij ook een van die leden bent. Ik ben de lijst dus doorgegaan en dan zie je dat ongeveer de helft in Friesland woonachtig is en de rest van buiten. Dat zijn watersportliefhebbers, denk ik. Oud-Friezen, het is net of Friezen die een link met Friesland nog steeds hebben. En ook iets met scheepvaart vaak. En daar zijn we trots op. En toen ik net in het museum begon, heb ik heel veel van die leden ook ontmoet. En er waren eigenlijk 2 categorieën. Er waren mensen bij die zeiden van, je gaat vernieuwen, hè? Maar je gaat er geen kermis van maken, hè? Of er waren mensen die zeiden van, nou, er kan eindelijk ook wel eens een keer wat gebeuren daar. Nou, die 2 stromen van durven vernieuwen en misschien een beetje behouden, dat is eigenlijk het spoor waar wij ons een beetje tussendoor moeten begeven. En waar we met z'n allen nu ook mee bezig zijn. Want, en dan kom ik weer eventjes op de identiteit. Want wat is nou eigenlijk ons verhaal en wat willen we daarmee gaan doen? We zijn op een gegeven moment met z'n allen op 0 begonnen. En dat is een heel waardevol traject. Wat we met z'n allen als personeel, maar ook als beide besturen van de Vereniging Fries Scheepvaartmuseum en de Stichting Fries Scheepvaartmuseum zijn aangegaan. En waarin we middag zijn gaan zitten en nou ja, gewoon zijn gaan brainstormen van ja, waar hebben we het nou eigenlijk over? Wat is de kracht van onze collectie? Wat zijn de verhalen die we in het verleden nog niet verteld hebben, maar die nu wel verteld moeten gaan worden? Wat zijn de elementen in het museum die we vooral moeten laten vallen? Daar heb je het eigenlijk over keuzes maken. We zijn daarin ook niet, ik weet niet of uw collega's van het Museum aan de A in Groningen aanwezig zijn toevallig. Die staan voor een soortgelijk traject. Die zijn ook heel erg teruggegaan naar de basis. Bij hun is het verhaal van Scheepvoort laten ze langzaam los en richten ze steeds meer op het verhaal van de stad Groningen. En hebben ze nog een hele andere spannende stap gezet. Daar hebben ze ook voor een andere naam gekozen. Dus het Noordelijk Scheepvaartmuseum heet nu het Museum aan de A. Nou, dat soort ontwikkelingen neem je in zo'n brainstorm ook mee. En dat levert spannende dingen op. Want er zijn mensen die zeggen, nou nee, het moet doorgaan zoals het nu is. Wij zijn het Scheepvaartmuseum van Sneek. We zijn het Stadsmuseum van Sneek. Want het oudheidkamerverhaal zat er natuurlijk bij.
En anderen die zeiden van ja, maar wie zegt dat wij in Sneek moeten zitten? Ons museum kan in elke willekeurige plek staan. Net zo goed in Dokkum, net zo goed in Jennewoord. Ik zeg maar even wat. Nou, dat zijn heftige discussies die je dan met elkaar voert. Maar uiteindelijk stonden aan het eind van zo'n hele lange intensieve middag de neuzen wel dezelfde kant op. Want eigenlijk is het wel best wel simpel. Wij vertellen in Sneek het verhaal van het Friese waterland. De collectie, ik vertelde al, die begon in 1946 met 216 voorwerpen. Nu zijn het er 26.000. Al die voorwerpen vertellen iets over de scheepvaart in Friesland. En dat verhaal was altijd historisch. Dat begon ergens in de 16e eeuw, liep door tot begin, nou wat is het, 20e eeuw, toen het gemotoriseerde verkeer kwam. Maar had wel heel erg over met die scheepvaart te maken en ook wel met Sneek. Maar het is het verhaal van het waterland. En eigenlijk is dat iets wat we, naar onze mening, nog meer en nog zichtbaarder kunnen laten zien. Het staat er ook al bij. We willen van collectie veel meer naar een verhalenmuseum toe. Onze registrator heeft laatst in het museum een rondje gedaan en is geteld van wat hebben we nou eigenlijk allemaal op zaal staan aan modellen. Een scheepsmodel hebben we er 458 op zaal, of in de collectie en 350 op zaal staan. Die modellen heb je niet allemaal nodig om je verhaal te vertellen natuurlijk. Dat kan op veel verschillende manieren. Maar als je het hebt over het verhaal van het Friese waterland, dan moet dat denk ik zo breed mogelijk zijn. Dan moet je ook verder teruggaan naar de vroege tijden. Misschien begin je in de Romeinse tijd wel, toen de eerste nederzettingen hier waren en de verkeer ook al met kleine scheepjes ging. Of de middeleeuwen, toen de Middelzee nog in Friesland stroomde en heel veel verkeer zelfs over zee al ging, dankzij de Middelzee. Maar ook moeten we veel meer linken durven leggen met het heden. In de presentatie van Henk net zagen we het binnenvaartverkeer. Dat is iets wat in de huidige opstelling eigenlijk helemaal niet getoond wordt. En als je het hebt over de scheepsbouw in Friesland, ook tegenwoordig gebeurt er nog een heleboel. Dat zijn de grote jachtenbouwers die voor grote buitenlandse klanten hun grote schepen bouwen. Maar dat zijn ook de houten scheepsbouwers die soms al eeuwenlang op een bepaalde locatie in Heeg of in Workum actief zijn. En juist dat verhaal, die verbinding tussen vroeger en nu, kunnen we als museum veel sterker gaan vertellen. Maar als je dan het verhaal van het Friese waterland vertelt, wat doe je dan met Sneek? Pan nummer 12, ik ga er eventjes naar terug op de foto. Daar rechts met die wat okergele gevel. Dat zijn onze oudheidkamers nu. Dat zijn een stuk of 5, 6 zalen waarin je meubilair ziet, antiek. Veel zilver uit die 17e, 18e eeuw van Sneek. Is dat iets wat je wilt behouden als je op het Friese waterland vertelt? Ook dat was een discussie. Een aantal mensen zeggen van ja, zo is het museum ooit begonnen, dus dat moet je ook laten zien. Je moet bij je oorsprong blijven. Maar na lang praten hebben we gezegd, daar moeten we gewoon van afstappen. Want als je het hebt over het verhaal van Sneek, dan kun je het veel beter hebben over die centrale ligging als centrum in de regio, als het ging om handel en nijverheid. En ook als het om die watersport gaat. Dus ja, we zijn er niet helemaal over uit, maar het kan heel goed zijn dat we uiteindelijk die oudheidkamers op gaan geven. En dat noopt tot pittige keuzes, want wat doe je dan met die collectie? Ga je het ontzamelen, ga je het behouden, sla je het op in het depot, enzovoort. De belangrijkste doelgroepen die we de afgelopen jaren... Heb ik nog 2 minuten? Of gaat de tijd snel? Ja. Nou, dan rond ik denk ik af. Dan sla ik mijn verhaal over de doelgroepen sla ik gewoon over. Dan sluit ik af. En dan hoop ik, want een concreet plan ligt er dus nog niet op tafel. We gaan binnenkort een heel duurzaamheidstraject kijken naar de staat van de panden. Hij heeft het in de media vast wel gelezen. Er zijn veel musea die net als wij in monumentale panden huizen, waar de energieprijzen inmiddels 2 of 3 keer over de kop zijn gegaan. Nou, bij ons is het zover nog niet. Tot eind volgend jaar zitten we goed. Maar uiteraard moeten wij ook heel goed kijken wat we met deze panden kunnen gaan doen. En daar liggen nog wel kansen. En zodra we daaruit zijn en ook dieper nog hebben nagedacht over die verhaallijn, dat verhaal van Friesland en dat laagdrempelige museum wat we willen zijn, dan ga je de volgende stap zetten. En dan worden die plannen hopelijk concreet. En dan wil ik eindigen door te zeggen van nou, stel dat die plannen er zijn, dan hoop ik dat we elkaar ook een keer in Sneek gaan zien bij eventueel een nieuw symposium. Van Maritiem Kwartaal. Dank u wel.
had ook een film, maar ik zag zo net dat filmbestand er niet... Met navigeren en met de muis. De PowerPoint staat als het goed is open, dus daar kan je met Alt-Tab heen. Ja. En het filmbestand moet je dan zelf even opstarten. Ja, ik staat wel al geregeld. Oké, en waar vind ik dat dan? Als je het bureaublad openzet, even met de verkenner even één keer links van de... Oké, als je... Muis... Dus... Zet je deze heel even... Ja, want ik moet een beetje heen en weer switchen. Oké, zal ik deze anders even opstarten dat je kan Alt-Tab ertussendoor heen en weer kan? Ja, dat vind ik handig. Ja, nu begint hij. Ja, dan zet ik hem pauzeert en dan moet je zo meteen alleen even het PowerPoint. Alt-tab. Ja, oké. Ja, hallo allemaal. Ik ben dus Nicola Dijkstra van het Historisch Centrum Leeuwarden. En ik kreeg de vraag om of ik wat mooi filmbeelden kon vinden van Friese zeilvaart. Het was er nog een beetje breed en ik zat zelf ook een beetje van wat zal ik daar precies mee doen. En toen dacht ik van wil ik het laten zien van de zeilvaart, maar dan niet zozeer de pleziervaart, maar of er nog mooie filmbeelden waren te vinden van eigenlijk de tijd dat de zeilvaart nog echt in bedrijf was voor in dit geval dan visserij en binnenvaart. Daar heb ik uiteindelijk beelden van gevonden. En ik wilde eigenlijk een beetje kijken naar wat laten deze beelden nou eigenlijk zien. Zien we hier nou iets wat eeuwen zo geweest is, of zien we juist iets wat echt een momentopname is geweest? En zo heb ik dus een aantal beelden gevonden en op die manier een beetje geanalyseerd. Dus daar zal ik wat over vertellen. En het eerste wat we zo meteen zullen gaan zien, dat is een film getiteld IJsselmeervisserij Makkum en zeilen 1940-1949. Het viel me hierbij al vrij snel af dat dit dus niet een beeld is wat dus al eeuwen zo was, maar dat het eigenlijk ook echt een momentopname is geweest. Want wat we daar in dit filmpje zien, dat is iets, het heeft wel elementen van visserij van lang geleden, maar er zijn ook heel veel elementen juist die toch echt al een hele sterke ontwikkeling laten zien die toen gaande was. In het geval van Makkum was het namelijk zo dat dit rond 1900 nog een haven was waar de visserij nog maar heel weinig betekenis had. Er waren wel een paar vissers, maar de meeste die voeren mee op loggers uit bijvoorbeeld Scheveningen, Vlaardingen en Katwijk. En je had een paar vissers die wat aan kustvisserij deden, maar dat stelde niet zo heel veel voor. En juist met die afsluiting van de Zuiderzee, dus door de afsluitdijk in 1932... Toen was er echt een sterke verschuiving van vooral heel veel vissers uit Lemmer, die met hun grote schepen naar Makkum gingen. Want dan zaten ze wat dichter bij die zeedijk en dan konden ze dus wat makkelijker ook de zee opgaan en ook op het IJsselmeer vissen. En juist rond die tijd nam die visserij dus in Makkum heel sterk toe. Zelfs zo dat in Makkum in 1934, dus 2 jaar na die afsluitdijk, al een overdekte visafslag kreeg, wat het daarvoor dus nog niet had. En in 1950 werd zelfs nog weer een nieuwe visafslag geopend in echt een nieuw gebouw dat daar speciaal voor gebouwd werd. Ook het soort visserij dat veranderde natuurlijk met dat de Zuiderzee het IJsselmeer werd en dat het dus zoetwater werd. Dus voorheen werd er nog heel veel op haring gevist en ook op ansjovis. En dat verschoof wat meer naar vissen zoals paling en snoekbaars en baars. En dat zien we straks ook een beetje in die filmbeelden terug. Het eerste filmpje dat is dus van nog in de jaren 40, dus dat was nog met die visafslag uit 1934, de oudere visafslag. Maar we zien daar dus wel nog heel veel elementen ook van oudere visserij. Deze film is gemaakt door Hein Faber. En die was geboren in Bolsward, maar had ook vrij veel familie in Makkum die ook in de visserij actief waren. En Hein Faber was toch een beetje een van de Friese filmpioniers, want hij werd ook in de jaren 30 lid van het filmcollectief Film in Friesland.
En dat collectief dat heeft ook de eerste speelfilm in het Fries gemaakt. Dus hij zat echt in dat clubje wat toen een beetje aan het pionieren daarmee was. En dat maakt het ook wel bijzonder dat hij dus in de jaren 40 al die visserij nog heeft vastgelegd. Ik vond ook nog een paar kleurenfoto's, vond ik ook wel bijzonder uit 1952. En daar zien we die haven van Makkum dus ook met de grote taanketels op de wal. En je ziet daarachter ook allemaal palen waar de visnetten in gehangen werden om te drogen. We zien het straks ook al in de filmbeelden terug, maar op deze manier zie je het ook nog in kleur en zie je er was meer het overzicht er ook bij. En hier zie je ook nog visnetten. En dit is eigenlijk een beetje wat we zo net ook zagen. En hier zie je ook heel duidelijk die taanketels op de wal staan bij de sluis. En hier zie je ook nog een keer de taanketels met ook een hijsinstallatie om die netten daarin te laten zakken. Even kijken. Dan zal ik nu proberen het filmpje aan de praat te krijgen. Nou, er zit natuurlijk geen geluid bij, maar hier zien we de paling fuiken bij Cornwerd de Zand in beeld. Dat geeft ook aan dat er werd dus ook heel veel op paling gevist en dat laat dus ook al een beetje die ontwikkeling zien. En we zien hier ook een schip, Won met de Won 58 was dat. Nou ja, een schip, dat laat ook iets zien, want in 1911 werd het visserijregister ingesteld en moesten die schepen dus ook allemaal geregistreerd staan met zo'n naam. Dus we zien zometeen nog een houten scheepje, maar ook al een ijzeren of stalen schip. Dat is ook weer toch een soort momentopname wat laat zien wat er toen gaande was. En hier halen ze dus de grote fuiken uit het water. Dit zijn, als ik het goed heb, de botnetten om bot mee te vangen met de drijvers van kurk bovenaan. En die botvissen, hier zijn ze trouwens de net aan het leeghalen of het overhalen, zoals ze dat noemen. Er zit nog van alles in aan viezigheid, dus het moet ook schoongemaakt worden, zodat het opnieuw gebruikt. Daar zien we Hotel de Prins erachter, een café in Makkum, wat nog steeds heel bekend is. En de sluizen. En hier hangen ze dus overal die fuiken en zo te drogen. Dit zou het schutwand zijn, dus om de vis naar die fuiken toe te leiden. En hier zijn ze met turf de taanketels aan het stoken. En het was natuurlijk nog dat die netten die waren gemaakt van katoen, linnen of zijde vaak. En om dat rottingsproces daarvan tegen te gaan, werd het getaand. Dan denk je ook van dat is iets wat al eeuwen zo gedaan werd. Dat is ook wel zo. Alleen het werd bijvoorbeeld in de 19e eeuw werd het voor het eerst met cashew gedaan. Dat is meer een soort tropische houtsoort. En daarvoor was het meer eikenschors. Dus in die zin is er ook weer een verandering gaande. Maar ja, dat is natuurlijk op deze beelden verder niet echt te zien. Maar het was dus wel gaande.
Na de Tweede Wereldoorlog toen kwamen synthetische vezels heel snel, kwam nylon, netten kwamen in gebruik en daarmee verdween dus ook dat tanen. Ik heb nog even op internet gekeken dat ze het in het Zuiderzeemuseum af en toe nog wel doen. 1 keer per jaar heb je daar de taandagen en dan kun je dus echt zien hoe zoiets in zijn werk gaat. Ja, een product van boomschors, ja. Dat weet ik niet, nee. Je had dan ook volgens mij eekmolens, dat heeft ook met dat eikenschors te maken. En ik las dat dit, om de paar weken moest dit dan weer gedaan worden. Dat is een hele klus altijd. Ja, dat zou ik nog wel eens willen weten. Ja, dan zou ik een keer naar het Zuiderzeemuseum, dan kun je dat waarschijnlijk ruiken. Ja. Ja. En dit werd natuurlijk ook met zeilen werd het gedaan. Daar kennen we ook de bruine vloot van. Dat kwam dus door het tanen, werden die zeilen heel bruin. Alleen dat deden ze niet zozeer in die ketels, maar dan werd het meer uitgelegd. En zij zijn hier nog aan het overhalen van het hoekwand. Het hoekwand, dat is natuurlijk de hoekjes, de haakjes. Dus dit zijn echt vislijnen. En daar zitten nog bijvoorbeeld stukjes aas aan na het vissen. En dat moet dan weer allemaal afgehaald worden. En hier doen ze datzelfde, maar dan met netten. Nou ja, je ziet ook wat dat voor zo'n dorp betekent. Dat daar dus die hele wal vol staat met al die palen en al die netten te drogen. Ja, nou, het volgende filmpje is ook van Makkum uit 1952. In die tijd was dus in 1950 was net die nieuwe visafslag geopend in Makkum. En dat zien we hier dus ook straks in beeld. Ik heb er even een foto bij gedaan rechtsboven, waarin je die visafslag van binnen ook wat beter ziet. Mooi nieuw gebouw. Je ziet in het midden zie je de weegschaal en daar wordt dus die vis gewogen. En daarboven zie je een meter. En die geeft een bedrag aan. En op een gegeven moment, als iemand die prijs goed vindt, dan zet hij hem op stop. En dan wordt dus die vis zo geveld. De film is gemaakt door Piet Hembrecht. En die maakte door het hele land allerlei dorpsfilms. We zien hierna namelijk ook nog een dorpsfilm van Warns. Is ook door hem gemaakt.
Dit is een kort filmpje. Ik zal hem zo even starten. En we zien daar dus links op de foto zien we dus ook die nieuwe visafslag. Die is ook, nou, tot ongeveer 2000 is daar nog steeds, is dat nog steeds als visafslag in gebruik geweest. Nou, we zien ook al gemotoriseerd scheepje. Ik kon niet ontdekken welk soort vis dit was. Misschien dat iemand in de zaal dat kan zien, maar of het nou ansjovis is. Haring misschien. En hier wordt het geveld. Nou, kort filmpje. Dan de volgende, dat is een dorpsfilm van Warns, maar eigenlijk is het Laaksum. Maar Laaksum, dat zien we hier onder op de kaart. Dat ligt net bij, onder Warns aan de kust en dat valt officieel dan onder Warns. Dus vandaar dat het te boek staat als dorpsfilm Warns, 1964. Laaksum, dit laat ook weer een bepaalde ontwikkeling zien, want Laaksum had eerst helemaal niet echt een vissershaven. Die is in 1911 aangelegd en 1912 geopend. Eigenlijk vooral voor vissers uit Stavoren, dat die nog een extra uitwijkvluchthaven hadden. Maar hij werd al vrij veel gebruikt, want er is in 1925 ook een zoutloods, zogenaamd De Hang, is daar gebouwd. En in de jaren 20 dan lagen daar soms wel 20 stavers jollen in de haven. Dus dat was de rijke jaren toen er ook heel veel ansjovis werd gevangen. Toen lagen er heel veel schepen. In 1925 werd er dus De Hang gebouwd. En dat was vooral om haring en ansjovis te zouten en ook te roken. En daar werd het ook verhandeld. Maar met de afsluiting van de Zuiderzee werd dat soort vis daar veel minder naartoe gebracht en veel minder gevangen. Dus toen is die loods verkocht en gebruikt voor de palingrokerij. En uiteindelijk is het in de jaren 40 werd het nog gebruikt voor het wegen van vis en het ontwarren van de netten en opslag van visbenodigdheden. En dat zien we zo meteen ook in het filmpje terug. Want het filmpje wat we zo meteen zien, dat is gefilmd ook in die hang. En het leuke is dat het gebouwtje, dat stond er de hele tijd stond het er een beetje verwaarloosd bij. Maar in 2020 is het gerestaureerd en weer opnieuw geopend. En nu kun je daar dus weer vis kopen. Dus ik zal het filmpje starten. En tot een paar jaar geleden was er dan nog één schipje over daar, de HL6. En die viste daar af en toe nog. Maar we zien hier dus de tijden dat er nog veel meer schepen lagen. HL van Hemelum, Oldervert, waar die schepen dan onder vielen. Gemeente. En daar wordt nog steeds, dus af en toe Laaksumer bot gevangen en verkocht. En dat is daar een officieel streekproduct. En zagen net ook allemaal platvis die daar werd gebracht. En dit is dus in De Hang, wat toen nog niet meer dus gebruikt werd om te pekelen en te roken. Maar vooral voor die, hier zijn ze dus met vislijnen bezig. Nou, ook typisch dat ze hier een snoek vast hebben, want dat is natuurlijk ook een ontwikkeling van het IJsselmeer, dat er toen veel meer snoek en snoekbaars zat. Die zijn ook nog speciaal uitgezet in de jaren 30 om de vissers toch ook andere vis te geven weer om op te vangen.
Daar komt de schouw HL8 aan. En, van vader en zoon Boersma. En die hebben in 1965 hun schip verkocht en een grote viskotter van 16 meter gekocht. En ja, die was toen ook te diep om daar in die haven van Laaksum nog te liggen. Dus die zijn toen naar Stavoren gegaan. Je ziet ze zo meteen ook nog een paar vissen uit de bun halen. Dus zo'n stuk in de vissersboot waar water doorheen liep. Dus daar bleef die vis dan vers in. Dat zien we hier. En dan nog beelden van de binnenvaart. Ook daar waren dus wat beelden van te vinden. En in de 19e eeuw had je heel veel de beurtvaart en de bulkvaart. Beurtvaart meer voor bijvoorbeeld stukgoederen, zoals koloniale waren of serviesgoed, potten en pannen en allemaal andere zaken. Maar je had dus ook de bulkvaart en dat ging dan veel meer om producten als turf en mest, modder. Ook aardappels en suikerbieten, dat werd heel veel vervoerd door tjalken, die we tegenwoordig dus als scootjes kennen. En we zien zo meteen in de film hoe dat leven er ongeveer aan toe ging. Een film die in 1932 gemaakt is en eigenlijk moest laten zien het nut van staatspensioenen. Want deze Oene en Anke die leven wat armoedig op en die hebben dus geen staatspensioen, daar investeren ze niet in. En uiteindelijk loopt het daardoor ook niet heel goed met hen af. Maar in de film zien we dus dat die Anke aan boord van zo'n scootje of binnenvaartschip opgroeit. Rond 1900, toen was ook die overgang van houten naar ijzeren en stalen schepen. En we zien dus dat dit scootje in deze film ook al niet meer van hout is. Dat het nog steeds wel grotendeels met het zeil ging of door te bomen of in de line te trekken, het schip te trekken. En in de jaren 30 had je wel steeds meer dat in eerste instantie dan de beurtvaart overging op opdrukkers. Dus dat er een extra scheepje motorscheepje achter kwam om te duwen. Of dat ze gewoon op motorschepen overgingen. Maar dus vooral die... en een deel ging ook over op vrachtauto's. Maar vooral dat bulktransport, dat ging ook in de jaren 30 nog heel veel met dit soort scootjes. En dat laat deze film zien. Ik heb hierna nog een hele korte, maar die kan ik ook wel overslaan. Ja. Nou, daarvoor zien we de waterton voor wat vers water. En hier zien we het begin van de nieuwe werkdag. En we zien zometeen de schipper uit het roefje komen achterin. En tegelijkertijd ook voorin, daar sliep dan meestal de knecht of de kinderen van de schipper. En die komen zo meteen ook uit het vooronder of de durk.
ja, kinderarbeid. We hadden in 1901 wel de leerplichtwet, maar schippers waren daarvan uitgesloten, want dat was voor hen ook ja, praktisch gezien bijna niet te doen om kinderen al jong naar school te sturen. Dus die hielpen nog gewoon mee met al het werk. In 1927 toen werd er wel verplicht dat ze 4 jaar naar de schipperschool moesten, maar pas in 1969 werd het helemaal gelijk getrokken met niet-schipperskinderen. En hier zien we dus alle, ja, met kruiwagentjes alle aarde of vrachten in het ruim scheppen. Oké. Ja, dat is maar niet helemaal duidelijk geworden. Wat zie je nou precies vervoeren? Misschien verterbare, ja. Volgens mij ook nog een hond aan boord, daar linksonder. En dan zie je de dochter die is aardappels aan het schillen in de voetstoof. Ja, als de wind dus niet goed stond of de vaart was te smal, dan ging het onder andere op deze manier. Of op deze manier. Nou, en als laatste had ik nog een heel klein filmpje van Ulbe Zwaga. Ja, een van de bekendste scootjeschippers, ook de meest succesvolle. Die wel 11 keer ja, een kampioenschap heeft gewonnen. En die is ook als scootjesschipper begonnen. En vlak na de Tweede Wereldoorlog, in de Tweede Wereldoorlog, toen was er een brandstofschaarste. En toen hebben heel veel scootjeschippers, die konden het nog even volhouden. Maar daarna, ja, toen moesten ze naar andere manieren van inkomsten zien te vinden. En ja, Ulbe Zwaga heeft op een gegeven moment nog wel een motorscheepje gekocht. Maar kort daarna werd hij ja, gevraagd om schipper te worden van het scootje in Grauw. En toen kwam echt dat scootjeszeilen op als... en toen kon hij daar zijn brood mee verdienen. En heeft hij dus heel veel prijzen in de wacht gesleept. Dus hier zien we hem dan vanuit Hinderlopen naar de wedstrijd gaan. En nog wat thee zetten in het roefje. Nou ja, en daarmee ging het ook een beetje een nieuwe fase in met de zeilvaart. Nou, daarmee sluit ik dan maar af. Dank alle vier. En we hebben een paar minuten voordat we naar de koffie en de thee gaan. Zijn er vragen aan een van de 4 sprekers? Ja. Even opstaan. Een naam graag. Ja, ik weet hem wel, maar sommige anderen niet. Nog verder, Leiden. Ja. Esther, sta maar even op, dan kan jij... of je mag ook hier, als je wil. Ja. Ja.
Dan kan iedereen het goed verstaan. Ja, daar heb ik eigenlijk niet echt een pasklaar antwoord op. Dat is juist iets wat we heel erg moeten onderzoeken. En waar we nu een beetje voor staan is, als je kijkt voorheen, dan werden de verhalen een beetje bedacht bij de collectie. Die is ooit zo in de opstelling neergezet en zijn er verhalen bijgezocht. Maar ik denk dat we nu andersom moeten doen. Dat we heel met het verhaal moeten beginnen en dan bedenken welke objecten we daarbij laten zien. Dus we draaien hem een beetje om. En ja, dit zou een spoor kunnen zijn. Ik durf zo één op één nog niet te zeggen. Maar we willen wel meer toe naar de verhalen van de mensen aan boord. De Friezen aan boord, hun dagelijks leven, hun rol op het water, hun werk op het water. En nou ja, dit zou erin kunnen passen. Ja. Nou, dankjewel. Misschien kan je nog hier meepraten op een gegeven moment. Want je zult vast groepen van buiten het museum vragen om eens mee te denken over ideeën. Want dat zijn je toekomstige bezoekers ook. Dus dat zou natuurlijk kunnen. Zijn er nog andere? Ja, zegt u het even achteraan en dan kom ik naar Blussé. Ah, ja. Meneer Den Heijer, komt u even hier. Meneer Den Heijer. Nadrukkelijk twee nieuwe sectoren in de nieuwe maritieme geschiedenis. Offshore en binnenvaart. Maar waarom ontbreekt de watersport? Daar zullen jullie ongetwijfeld over nagedacht hebben, maar ik ben erg benieuwd naar de motivatie. Daar hebben we zeker over nagedacht. En de watersport ontbreekt ook niet. Maar in de nieuwe maritieme geschiedenis zitten per periode 4 cultuurhistorische hoofdstukken. Die gaan eigenlijk over wat heeft dat maritieme Nederland nou betekend voor de cultuur van Nederland. Het gaat in de 17e eeuw bijvoorbeeld over de rijke schilderkunst. In de 19e eeuw over zeehelden, nationalisme en dergelijke. En voor de 20e eeuw komt de watersport. Omdat iedereen zijn eigen bootje wil hebben, komt die watersport daar naar voren. Dus er zit wel watersport in, maar niet heel breed uitgemeten, zoals bijvoorbeeld die andere scheepvaartsectoren. Maar het zit er wel in. Ja, en dan hebben we natuurlijk meneer Blussé. Een aantal jaren geleden was ik sterk geïnteresseerd in de stadsheels van Stavoren en de oude geschiedenis van de havens van Stavoren. Daar bleek je in Stavoren niets van terug te kunnen vinden. Ik heb me toen gewend tot Leeuwarden. Ik zei, daar kan je ook niks vinden. Dan moest je zijn in het Scheepvaartmuseum in Sneek en daar ben ik fantastisch geholpen. Hoe ga je zoiets bewaren? Of moet dat nou naar Stavoren toe? Of moet dat naar dit centrum? Of blijft dat bij u? Dat vind ik een hele mooie vraag. Daar heb ik het in mijn verhaal niet echt over gehad. Dat is wel iets waar we zelf ook uitgebreid over gecommuniceerd hebben en nagedacht hebben. Je ziet dat, dit is een hele specifieke vraag die u nu stelt, die ook ver terug gaat in de tijd. Je ziet dat er een terugloop is als het gaat om bezoekers op de leeszalen. Niet alleen bij ons in onze bibliotheek, maar eigenlijk natuurlijk in heel archiefland wel. Dat komt omdat steeds meer bronnen ook gedigitaliseerd worden. Dus we hebben wel onszelf de vraag gesteld van nou, in Zuidwest-Friesland is nu een nieuw cultureel historisch centrum gekomen waar ook het archief van Zuidwest bewaard wordt. Zouden dit soort bronnen daar naartoe moeten gaan? Maar uiteindelijk doen we het niet. We houden het gewoon bij onszelf in de eigen collectie. Juist, precies. Kijk, we kunnen die keuze wel maken als het om familiearchieven gaat bijvoorbeeld, waarin de verhaallijnen wat algemener zijn. Maar als er duidelijke linken zijn naar scheepswerven, naar de steden in Zuidwest, die een link hebben met onze collectie, dan houden we het gewoon lekker zelf in de collectie. Als je naar de KB gaat en je gaat zoeken op dit gebied, dan zeggen ze, we hebben niks. Er bestaat niks. U bedoelt over die zegels? We niet weten wat er in de scheepvaartmusea Nou, wat dat betreft is er voor ons, ik kan niet voor de grotere musea in Nederland spreken, maar wel voor onszelf. Onze voorwerpencollectie is nu helemaal gedigitaliseerd, maar de volgende stap voor ons wordt om ook de fotoarchieven beter te ontsluiten, de bibliotheekcollectie te ontsluiten, maar ook die archieven. Want daar weten te weinig mensen van. Dat is zo. Dat is echt nog dat is werk aan de winkel wat dat betreft. Zichtbaarheid. Ja. Misschien moeten we even bij zeggen, de Koninklijke Bibliotheek verzamelt eigenlijk alleen gepubliceerd materiaal en is geen archief natuurlijk. Maar een van de antwoorden zou natuurlijk ook kunnen zijn het netwerk maritieme bronnen.
Daar zitten we met z'n allen op te wachten. Dus hup, aan het werk, zou ik zeggen. Maar wij gaan nu met z'n allen naar de koffie en de thee. En ik wil u graag terugzien om, nou, laten we zeggen, 15:45, 15:45. Dank u wel.
Ja, zo is die goed. Ja. Maar hij lijkt nog een beetje te kunnen bewegen daarna weer, maar Oké, staat iets op. dat is helemaal goed. Jelle, wil jij even de deur dicht doen? Nou, geweldig. Heel gehoorzaam. Fijn u weer terug te zien. Wij gaan verder met ons programma. En wij hebben nu 3 sprekers. En die zal ik ook, net zoals hiervoor, in 1 keer aankondigen. Als eerste spreker Wouter Waldes. Niet over het hoofd te zien, maar dat zult u zo dadelijk zien. Wouter is maritiem archeoloog en werkt tegenwoordig bij de Rijksdienst Cultureel Erfgoed, RCE. Hij promoveerde vorig jaar september op de Zuiderzee als transportlandschap, historische maritieme archeologie van de turfvaart tussen 1550 en 1700. Nou, het staat hier ook, denk ik. Hij zal zelf toelichten hoe je op basis van wrakvondsten het leven en werk van, in dit geval, turfschippers kunt reconstrueren. De tweede spreker. Eveneens is het onderwerp turf, maar op een heel andere manier. De tweede spreker is een telg uit een belangrijke turfondernemersfamilie. Hij is de 5e generatie. Ooit begonnen deze ondernemers in de Peel in 1853. Breidden daarna uit naar Zuidoost-Drenthe en Duitsland. En tenslotte zal Nick van der Griend ons vertellen hoe hij het bedrijf uitbreidde naar het buitenland. Hij neemt ons mee in de internationale geschiedenis van de turfhandel. Vanaf het einde van de 19e eeuw tot op heden. En dat verklaart meteen waarom Nick honorair consul voor Estland in Noord-Nederland is sinds 2009. En tenslotte als laatste Harm Post. Harm spreekt hier als bestuurslid van het conglomeraat van de 5 Waddenhavens over de ontwikkeling van de havens in relatie tot natuurverbetering. Harm was na een loopbaan in het streekvervoer, GADO en Arriva 17 jaar directeur van de Groninger Seaports, Eemshaven en Delfzijl. Tegenwoordig is hij nog actief in vele dingen, maar ook bijvoorbeeld als havendirecteur van Lauwersoog. Als u een keer die kant uitkomt, moet u hem eigenlijk van tevoren even bellen, want dan geeft hij een fantastische rondleiding. Niet alleen op het land, maar ook ter zee. En misschien moet ik erbij zeggen, want anders wordt het ook een beetje vreemd als ik het niet zeg, maar hij is mijn zwager. Ja. Goed, wij gaan beginnen met Wouter Waldes. Wouter. Niet over het hoofd te zien, zei ik, en dat begrijpt u nu ook wel. Ja. Wacht even. Oei, dat is iets hoog. Ja. Ja. Oh jee. Wat was het ook alweer? Deze, hè? Ja. Goed. Ja, dankjewel. Nou, goedemiddag, dames en heren. Ik heb om hier te komen een treinreis achter de rug van ongeveer ruim 3 uur. En in die 3 uur heb ik de kans gegrepen om een nieuw boek te gaan lezen. De Zeevaarders in de Gouden Eeuw. Dat is een heerlijk boek om in de trein te lezen. De tijd vliegt dan ook echt voorbij, moet ik zeggen. Dus als liefhebber was ik zeer onder de pannen, zeg maar. Maar vervolgens als professional dacht ik van, hoe kan het toch zijn dat in zo'n boek er werkelijk geen enkele archeologische bron wordt aangehaald. Geen enkele, helemaal niks. Vond ik zeer opvallend. En daar hebben wij als maritiem archeologen een wereld te winnen. Ik ben maritiem archeoloog. We hebben vandaag ook een kleine maritiem archeologische delegatie in de zaal zitten. En ik denk dat we aan de toekomst moeten gaan werken aan meer samenwerking. Want uiteindelijk zijn we met hetzelfde onderwerp bezig.
Ik ga u meenemen naar het Zuiderzeegebied. En in het Zuiderzeegebied kun je ook eigenlijk niet zonder archeologische bronnen een studie doen naar de scheepvaart. Ik ga het hebben over de turfvaart in de 17e eeuw. De opzet van de presentatie is als volgt. Ik begin met een vrij algemeen verhaal over de scheepvaart op de Zuiderzee. Daarna ga ik in op het scheepswrak en kerkhof en uiteindelijk kom ik terug op de turfvaart. Dat is eigenlijk een soort van case study waar mijn onderzoek over is gegaan. Ik heb daar in totaal iets van 6 jaar doorlooptijd aan gewerkt. En het is natuurlijk onmogelijk om in 20 minuten tijd daar alles over te vertellen. Ik blijf bij hoofdlijnen, maar ik probeer wel de essentie vandaag van het verhaal mee te geven. Het Zuiderzeegebied, hier zie je een mooie 17e-eeuwse kaart met de voornaamste vaarroutes daarop. Wat gebeurde daar nou zoal? Nou, was grootschalig transport van bulkgoederen, stukgoederen, geld, personen, gerelateerd aan de beurtvaart, visserij en er waren talrijke internationale vaarroutes. Het was een drukte van belang op die Zuiderzee in de 17e eeuw. Om een gericht onderzoek te doen naar scheepswrakken is er een benadering, die noemen wij dan de maritiem cultuurlandschappelijke benadering, waarbij je het Zuiderzeegebied kunt beschouwen vanuit verschillende invalshoeken. Eén invalshoek is om het te bekijken als een transportlandschap, dus alle vaarroutes, alle bakens, noem maar op, in kaart te brengen. Je kunt het ook bekijken als een economisch landschap. Waar werden de goederen getransporteerd? Welke goederen transporteerde men? Het is ook te zien als een machtslandschap. Misschien heeft u iets meegekregen van ons recente onderzoek in het IJ op zoek naar de scheepsblokkade. Dat past ook mooi in zo'n machtslandschapbenadering. Je kunt het ook zien als een hulpbronnenlandschap. Dan moet je denken aan alle diensten die er waren voor de scheepvaart, de touwslagerijen, de werven, noem maar op. En uiteindelijk kun je het ook zien als een cognitief landschap. Die schippers hadden natuurlijk in hun hoofdlijnen de kenmerken van het vaargebied in gedachten. Maar bijvoorbeeld ook tot het cognitief landschap hoorden ook de plekken waar de wrakken lagen. Daar had men ook kennis van. En op die manier kun je het Zuiderzeegebied, is een heel erg interessant gebied, het is ook mooi kleinschalig, kun je vanuit verschillende invalshoeken benaderen. En ik focus me vandaag dus op de turf en aan de linkerkant zie je ook het kaartje, dat heet van het economische landschap, waar ik dan zeg maar de belangrijkste goederen heb weergegeven die zoal over de Zuiderzee werden getransporteerd. En een van de voornaamste stromen van goederen, bulkgoederen, was dus vanuit Noordoost-Nederland turf richting Holland. Maar daarnaast waren ook talrijke andere industrieën te onderscheiden, zoals de zoutziederijen en noem maar op. Ik heb ze allemaal daaronder weer, de steenbakkerijen en noem maar op. En het aardige is dus dat de wrakken die wij vinden, hebben dus te maken met al dit soort activiteiten. Het scheepswrakkenbestand van de Zuiderzee. Dit is de meest actuele stand van zaken. En het gaat werkelijk om een zeer groot aantal scheepswrakken dat door de tijd heen is gevonden. Vanaf de eerste inpolderingen van Wieringen tot en met recente duikoperaties gaat het om in totaal 702 gevalideerde scheepsarcheologische vindplaatsen. Dus plekken waar een archeoloog heeft bekeken of een deskundige heeft gekeken en vastgesteld dat er daadwerkelijk een scheepswrak ligt. Maar zoals je kunt zien is het Markenmeer en het IJsselmeer, daar zijn de donkerblauwe plekken, die zijn dan gericht onderzocht. De rest niet. Er is ongeveer 20% is op dit moment onderzocht en we kunnen nog een groot aantal nieuwe scheepswrakken verwachten. Het gaat in totaal ongeveer tussen de 337 en de 837 zijn er te verwachten dat we die gaan vinden. De dichtheid van die wrakken is onevenredig over het Zuiderzeegebied, vandaar die grote bandbreedte. Maar als we dus komende jaren doorgaan, zullen nog ruim 300 wrakken gaan vinden. En we gaan door. We zijn op dit moment bezig weer met het laten uitvoeren van nieuwe surveys. Nieuwe gebieden laten we van het IJsselmeer in kaart brengen. En de komende jaren zullen we dat blijven doen. Het streven is om uiteindelijk ongeveer 80% van al het water in kaart te brengen. Het gaat om een enorm bestand aan scheepswrakken, enorm gevarieerd. Van grote zeegaande internationale schepen tot de allerkleinste werkschuitjes, vissersschepen en noem maar op. Maar de bulk van de schepen betreft toch wel vrachtschepen, groot en klein. En hier aan de linkerkant zie je dan een turfschip uit het einde van de 16e eeuw, gevonden in zuidelijk Flevoland. En door het werk van mijn voorgangers en mijzelf ook, zijn we in staat om een hele goede beeld te schetsen van de ontwikkeling, de technische ontwikkeling van hoe zo'n schip door de tijd heen is veranderd. En hoe het zich heeft aangepast aan het sociaal-economische systeem waarin het heeft gefunctioneerd.
Die turfschepen werden, zoals ook wat te verwachten is, met de tijd heen steeds groter. Maar daarnaast zijn er ook allerlei technische ontwikkelingen zichtbaar in de manier waarop men die schepen bouwde. En dat komt heel mooi tot uiting in die wrakken in het Zuiderzeegebied. Maar goed, die wrakken hebben dus, zoals ik zei, gefunctioneerd in een sociaal-economisch systeem. En de turfschipperij is daarvan een mooie case study om dus nader te bekijken. En de grote lijnen van dat sociaal-economische systeem die zijn wat te reconstrueren. Het gaat om de turfcompagnieën, dus de ondernemingen die zeg maar de veengebieden in Noordoost-Nederland gingen ontginnen. De turfmarkten, zowel in Noordoost-Nederland, de Zuiderzeehavens, als in Amsterdam en de andere Hollandse steden. De schippers waren zelfstandig, daar is ook wat een en ander over te vinden in de bronnen. Men ging altijd op zoek naar een retourvracht. Dat maakte de tocht wat lucratiever natuurlijk. Leeg terugvaren gebeurde ook in heel veel gevallen. Maar als men nog een retourvracht kon bemachtigen, bracht de reis extra veel op. En daarnaast is ook gebleken uit de 19e eeuwse bronnen, er zijn een aantal vrachtenlijsten bekend van binnenschippers, die binnenschippers die werkten in een min of meer vaststaand netwerk. Die hadden vaste klanten, vaste afzetgebieden en die hadden een jaar door ongeveer een planning die min of meer ieder jaar hetzelfde was. Nou, dan komen we nu even bij het ingewikkelde deel van mijn presentatie. Ik ga het proberen wat simpel te houden. En u kunt het allemaal later nog nalezen als u het wilt. Maar er is op basis van verschillende landschappelijke, historische en archeologische bronnen een reconstructie te maken van hoeveel turf er is geproduceerd in Noordoost-Nederland, hoeveel er in Holland daarvan is opgestookt. En het is te reconstrueren hoeveel turfschepen en hoeveel turfladingen er door de havens van de Overijsselse zeehavens voeren. Dat wordt allemaal berekend in dagwerken, de productie van een groep turfarbeiders per dag. Dat was een eenheid waar men vroeger ook rekende. En het gaat echt om gigantische aantallen. Achter deze grafiek zit een heel verhaal, maar het belangrijkste wat je er even aan moet onthouden voor dit moment is dus dat de toename van de turfconsumptie in Holland gaat samen met de toename van de bevolking en ook de toename van de afgravingen in Noord-Nederland hangt daar allemaal weer mee samen. Op basis van dit soort gegevens kun je over de hele 17e eeuw een beeld schetsen van wat nou de omvang was van dat transport. Ik geef nu de eenvoudige versie, maar in mijn boek staat de hele gedetailleerde versie als je echt geïnteresseerd bent. Het komt erop neer dat er per jaar werden er 30.000 dagwerken vanuit het Noordoost-Nederland over de Zuiderzee naar Holland getransporteerd. Op basis van de scheepsarcheologische data weten we dat de schepen ongeveer per stuk 3 dagwerken konden vervoeren. Uit historische bronnen weten we dat turfschippers, die voeren in principe fulltime waren ze gericht op deze tak van handel. Maar dat ze per jaar, afhankelijk van het gebied waar ze werkten, ongeveer 15 tot 20 reizen per jaar konden maken. Logisch is natuurlijk dat een schip uit Overijssel meer overtochten kon maken dan een schip uit Groningen. En om al die 30.000 dagwerken over de Zuiderzee te transporteren was een vloot nodig van ongeveer 600 fulltime turfschippers in de 17e eeuw. Nou, uit andere bronnen weten we dat er ongeveer 1200 grote binnenschepen in Nederland rondvoeren op dat moment. Dus bijna de helft van de hele binnenvaartvachtvloot was gewijd aan het voorzien van Holland van energie. Dan gaan we nu iets dieper in op een van de vele interessante scheepsopgravingen. Het zijn er echt ontzettend veel en ik licht er eentje uit. Dat is verreweg het meest boeiende turfschip dat is opgegraven in Flevoland. In de buurt van Dronten ligt wrak OR49. OR49 verwijst naar het kavelnummer. En daar is in 2014, 2015 een groot vrachtschip opgegraven. Echt een bakvormig vrachtschip waar een turflading in is gevonden. Aan de afbeelding kun je zien dat het maar voor de helft bewaard is gebleven. Maar het dieperliggende deel, dat is juist het interessante deel, waar daar spoelen alle vondsten natuurlijk naartoe. Dat lag helemaal vol met allerlei interessante materialen, maar dus ook die turflading. Ik kan er heel veel over vertellen, maar ik houd het bij deze afbeelding. Hier is een beeld van een enkele onderdelen van de inventaris, die heel veel zegt over wie er aan boord is geweest van dat schip. Allereerst blijkt uit vergelijking van deze inventaris met oudere scheepsinventarissen dat het gaat om een vrij welvarend schippersbedrijf. Om een vrij gevarieerd, rijke schipper vermoedelijk, met vrij dure spullen aan boord.
Dit hier is de haardplaat en daarop staat het jaar 1638. Dat kan wel eens heel goed het jaar zijn dat het schip in de vaart is gekomen. Maar interessanter is de afbeelding van deze renaissance-interpretatie van een Romeinse soldaat. Er zijn meerdere aspecten van dit schip die wijzen naar die militaire... er zijn meerdere militaire aspecten aan boord van dit schip gevonden. En ik heb de theorie opgeworpen dat het wel zou kunnen zijn dat de schipper een veteraan was van het Staatse leger. Dat is allemaal nog na te lezen. Verder zijn er aanwijzingen voor gezinsleven aan boord. Een goede indicatie voor het aantal opvarenden aan boord van een schip is het aantal lepels. En aan dit schip waren 7 lepels aan boord. En dit is een mesheft met erop een echtpaar. Als er 7 mensen aan boord zijn, is het niet aannemelijk dat het om 7 bemanningsleden gaat, maar is het aannemelijker dat het gaat om een familie. Nou, verder zijn er lakenloden aan boord aangetroffen, die weer wijzen op nevenhandel en een oriëntatie op Amsterdam. Kortom, zo'n scheepswrak is een enorm rijke bron aan informatie die heel veel vertelt over de sociaal-economische status van deze mensen, vertelt over het netwerk waarin ze opereerden. En wat ook een van mijn conclusies is, dit soort schepen zijn representatief voor een hele groep schepen. Want laat ik zeggen, het aantal turfschepen dat we daadwerkelijk hebben gevonden in de Zuiderzee is zeer laag. Maar alles past binnen min of meer dezelfde tradities. Het is niet zo dat wij hele uitzonderlijke scheepsconstructies vinden. Alles past in langlopende bestaande tradities. En om die reden beschouwen we die scheepswrakken als representatief voor een bepaalde periode. Kom ik al bij de conclusies van mijn onderzoek. Dit is een heel verhaal, maar ik ga nu alleen dus de hoofdlijnen presenteren. Vooral in deze tijden is het op zich aantrekkelijk om een theorie op te werpen dat de aanwezigheid van turf in Nederland een hele belangrijke factor is geweest bij het ontstaan van die Gouden Eeuw. Daar ben ik niet de eerste in, dat is al vanaf de jaren 70 wordt het al gezegd. Dat moet je nuanceren. Het is zeker zo dat de energievoorziening essentieel en belangrijk was, maar er waren heel veel zeer succesvolle maritieme ondernemingen in de 17e eeuw en dit was er één van. Wat ook van belang is om te zeggen is dat die hele binnenvaart was als het ware een soort van geïntegreerd systeem met de internationale scheepvaart. Die binnenschepen vervulden verschillende functies, ook als lichter. En die hadden een rol bij het overbrengen van goederen van de Reede van Texel naar de steden langs de Zuiderzeekust. Dus echt een scheiding maken tussen de binnenvaart en de rest van de scheepvaart is niet echt zinvol. Ja, wat ik net ook heb gezegd, energie uit turf en wind is wel aan de basis heeft gelegen van een groot aantal economische activiteiten. En om die reden is het echt wel een hele belangrijke activiteit geweest voor Nederland en heeft het heel veel voordelen opgeleverd. Daarnaast is de grootschalige turfgraverij heeft geleid tot een hele fundamentele verandering van het landschap in de vroegmoderne tijd. Het is niet voor niks dat de waterschappen dan steeds belangrijker worden om het toestromende water te managen wat vrijkomt als gevolg van die turfafgravingen. Maar misschien nog wel de belangrijkste conclusie is dat uit die analyse van die Zuiderzee als cultuurlandschap, als maritiem landschap, blijkt dat het één groot geïntegreerd systeem is geweest. Dus dat er vanuit iedere hoek van Nederland konden worden doorgevaren naar de andere hoek via de Zuiderzee als centrale plaats. En dat geïntegreerde maritieme transportsysteem is van groot voordeel geweest voor de economische ontwikkeling in de vroegmoderne tijd. Heel verhaal. Ik weet niet of ik aan mijn tijd zit. Wat ik nog graag wil meegeven is dat dit is het boek. Dat is zowel te verkrijgen via academia.edu is het gewoon te downloaden. Het is dus gewoon gratis te krijgen. Maar als je het wilt hebben, het is als een geprinte versie te krijgen via Barkhuis. En wat ook wel leuk is om te vertellen is dat op basis van mijn proefschrift zal nog volgend jaar een publieksboek verschijnen. En we verwachten dat dat ergens maart, april in zijn geheel afgerond zal worden. En daar wil ik het bij laten. Dank u wel voor uw aandacht. Ja, ik moet het wegleggen. Oké, ja. Jo. Nou kan hij weer een stukje lager.
glad vlak. Even kijken, hier rechtsboven. Huh? Rechtsboven. Zo. En dan gaan we naar deze. Oh, is dat? Hier? Ja. Daar komt hij al. Vanaf het begin. Hop. Nou, dan gaan we het nu hebben over de nieuwe turfroute. Het was heel interessant, voorgaande spreker, te zien dat dat mooi aansluit op dat voor mij. Er zit wel een paar jaar tussen. En om te beginnen wil ik eerst zeggen dat Els begon eigenlijk met Friesland al in de 15e eeuw. Ik moet bekennen dat wij in 2020 pas in Friesland zijn aangeland en daar de oude scheepstimmerwerf in Warten hebben aangekocht. En dan gaan we binnenkort in Sneek gaan we kijken of we in het museum nog wat kunnen vinden van de historie van deze oude werf. Dan, daar komt hij. Als Els mij aankondigt dat ik wat ga vertellen over de stappen in de wereld van het veen, dan zitten we hier morgen nog, dus dat ga ik niet doen. We zouden een beetje concentreren op de scheepvaart. Dus daar hou ik me ook een beetje aan. Maar toch een lesje over turf. Turf in het verleden. De turfwinning in Nederland in het verleden hebben we hoogveen en laagveen. Heel simpel, hebben we allemaal op school ook geleerd. En het belangrijkste wat we eigenlijk in de periode vanaf 1880 wilden hebben, was eigenlijk het laagveen en het onderste deel van het hoogveen, namelijk donkere materiaal, waar de hoogste calorische waarde in zat, want het was energieturf. En het veengebied is in feite één heel groot moeras wat ontoegankelijk is. Dus als je wat wil in een veengebied, zou je het moeten ontwateren. Nou, dat ontwateren dat ging met kleine slootjes, grotere sloten en uiteindelijk met kanalen. En die werden niet alleen gebruikt voor het afvoer van het water, maar uiteindelijk ging de turf ook met kleine bootjes en grotere bootjes vanuit het gebied weg. Nederland is in die tijd een exporteur van turf ook. Toen al. Even een stukje aansluiting met de vorige spreker. Dit is omstreeks 1750. Amsterveen, omgeving Amsterdam. We zien daar zowel de kleine bootjes op de voorgrond als de grotere boot die dan in de verte de turf wegbrengt. Dan gaan we terug naar de tijd die iedereen op school heeft meegemaakt. Wie herkent deze niet? Wolters Noordhof, de vervening in Nederland. En dan kunnen we die ook nog splitsen. De veenwinning in Drenthe, en daar stond zelfs op de kaart Klazinaveen erbij, Hoogveen in Klazinaveen. En dan gaan we naar het volgende plaatje en dan zitten we in de omgeving van Leeuwarden, waar wij dan ook met Warten met de scheepswerf zitten. En dat is het laagveen van Friesland. Ook hier zien we veel boten om de turf af te voeren en heel veel water. Nog meer water dan bij het Hoogveen. Toen hebben mijn voorvader op een gegeven moment gezegd van er is zoveel water en het veen is dermate uitgebreid. Waarom gaan wij niet een drijvende fabriek neerleggen? Dan kan je het zo vanuit het veengebied via de fabriek in het schip overbrengen. En de balen die we hier zien zijn grote balen met lat en draad. En die wegen ongeveer 100 kilo per stuk. Nou, dat kan een hobbyist tegenwoordig, doet daar helemaal niks meer mee. Maar dat ging in die tijd richting de tuinbouw. Dit was eigenlijk het product wat we niet wilden hebben. Het was eerder een afvalproduct, want men ging voor de onderste lagen. Dit werd voor de tuinbouw werd het gebruikt, kleinschalig en heel grootschalig op een andere plek. Daar kom ik straks op terug. Zo hadden de meeste veengebieden hun eigen locatie om vanuit het lokale spoor. Want in ieder veengebied in Nederland lag een spoorbedrijf om het uiteindelijk naar een laadplaats te brengen, om het in bootjes over te laden. En die bootjes gingen naar fabrieken. En in die fabrieken werd op een gegeven moment het materiaal gemalen of gekneusd en gezeefd, waardoor je verschillende fracties kon krijgen. En die werden dan weer in balen ingepakt. Ook allemaal lat en draad.
En ik heb zelfs tot de jaren 90 van de vorige eeuw heb ik nog balen met lat en draad gekocht in Zweden. Bij hele kleine fabriekjes, maar het was de allermooiste kwaliteit die je in Europa kon krijgen. En dat werd op traditionele wijze nog ingepakt. Hier was dan een fabriek in het dorp Griensveen, opgezet door de voorvaderen. Uiteindelijk had het Griensveenbedrijf in het Brabants-Limburgse peelgebied 40.000 medewerkers. Groter dan DAF en Philips ooit bij elkaar. En ook het dorp Griensveen had het grootste goederenstation van de Nederlandse spoorwegen. Een andere fabriek, deze keer in Hoogeveen. We gaan een beetje meer naar het noorden van het land. Daar zien we een Engelse tekst op staan. De Griensveen Moslitter Company, die had een hoofdkantoor in Londen. Terug naar de energie. Zwolle, een hele belangrijke stad die heel veel turf nodig had. De stad Zwolle heeft een stadsgracht helemaal rondom het oude centrum. En ik heb eigenlijk originele briefkaarten dat alle havens rond het centrum vol lagen met turfschepen. Daarnaast was Zwolle ook een van de allerbelangrijkste overslaglocaties om de turf vanuit Noordoost-Nederland over te laden op tjalken die dan richting met name Amsterdam gingen. Maar ook heel veel richting Rotterdam, want de export ging vanuit Rotterdam. Het laatste turfschip in Zwolle, wat eigenlijk grootschalig nog turf heeft geleverd, ook in de regio Zwolle, kwam in 1964 nog aan. Dit is een wijze van transport, het voortbewegen van een schip die we net nog niet gezien hadden, bij toeval met de paarden. Dan hebben we het over de export gehad. Griensveen had in begin 1900 al een eigen terminal in de haven van Rotterdam. En die lag op een locatie van ongeveer de huidige Waalhaven. En de meeste verschepingen vandaar gingen naar Londen. Want in Londen liepen de paarden van London Transport, die alle bussen trokken, die liepen allemaal in hun stallen op turf van Griensveen. Er werd ook verscheept vanuit de havens van Harlingen, Delfzijl, maar ook Antwerpen. Dit was een van de schepen die naar Londen gingen. En dat gebeurde eigenlijk maar tot 1931, want tussen 1929 en 1931 was het economische crisis in Engeland. En dat betekende dat de pond devalueerde en daarna kwam er een extra belasting op turfimport. Dus dat was einde turfexport. Nou, wij hadden als bedrijf, maakten we gebruik van de Drentse stoomtrammaatschappij om de turf van Zuidoost-Drenthe naar Zwolle te brengen, waar die werd overgeladen in schepen. En er waren iedere week 8 schepen met ongeveer 150 ton, dan kom je ook alweer aan de ruime 3 dagwerk, die naar Rotterdam voeren, alleen voor de export naar Engeland. En dat ook nog met een eigen sleeboot. Dus dat viel allemaal in één keer weg. Een ander plaatje van export was een verscheping vanuit Rotterdam in 1939. En dat ging naar Rome. En Rome zou in 1942 de wereldtentoonstelling hebben en daarvoor werd er een nieuwe woonwijk gebouwd. En dan heb je veel turf nodig voor de aanleg van parken met bomen en planten. En uiteindelijk is dat niet doorgegaan, de turf is wel geleverd, een paar jaar vooruit. Als we dan naar het heden gaan, dan zien we eigenlijk geen turfwinning meer in Nederland. Alle veengebieden die er nog waren zijn geëindigd als natuurgebied, veenreservaat. Dus daar mocht niks meer, kon ook weinig meer. En op dit moment is turf niet meer voor energie in gebruik. Of althans niet in Nederland. Er zijn nog wel genoeg landen waar turf voor energie wordt gebruikt. Wij gebruiken het in hele belangrijke mate voor de professionele tuinbouw, dus voor de potgrondindustrie. En gezien het feit dat de jaarlijkse vraag naar turf steeds groter wordt en er eigenlijk steeds minder turf mag worden gewonnen van de groenen, hebben we gezegd van dan gaat het eigenlijk alleen nog naar de professionele tuinbouw en niet naar de hobbymarkt. Die moet het maar doen met havenslip en compost en alles wat er voor alternatieven te vinden zijn. De turf die wij gebruiken, die komt dus allemaal uit hoogveengebieden tegenwoordig.
En Nederland is na Amerika de één na grootste importeur in de wereld. En als we dan naar hoeveelheden kijken, dan gaat het om jaarlijks 4,5 miljoen kubieke meter. Dus eigenlijk zo'n 400 grote schepen. En die zijn heel veel groter dan de schepen die we in het IJsselmeer hebben zien verdwijnen. Dan is het grootste deel van de import is vanuit de Baltische landen en de Scandinavische landen. Maar heel duidelijk Estland, Letland en Litouwen. En eigenlijk deed Rusland ook heel veel. En dat is dit jaar allemaal weggevallen. Dus het betekent een enorm tekort dit jaar. Geen turf uit Rusland, weinig turf uit Finland, helemaal niks meer uit Ierland, wat niks meer mag doen. Slecht weer in Canada en slecht weer in de Baltische Staten. Wereldwijd naar schatting 10 miljoen kubieke meter tekort dit jaar. Op een totaal van normaal 45 miljoen kubieke meter die er wereldwijd wordt gebruikt. En het allergrootste deel daarvan wordt dus over grote afstand verscheept. Heel veel turf op het water. Omdat ik in pak een beet 485 zag dat Nederland geen turf meer zou hebben met een aantal jaren, heb ik toen besloten om in andere landen te gaan kijken. Met name Canada, Rusland, Scandinavië, Ierland. En ben toen tot de conclusie gekomen dat het alleen maar kon met een grote terminal in de haven aan diep vaarwater, waar we grote schepen binnen konden krijgen. En dat is dan dit gebouw geworden. Eens kijken, doet hij het? Hij doet het als het goed is. Nu wel. Dit gebouw, ongeveer 150 meter lang en 85 meter breed. En daar konden we schepen met een diepgang van 8 meter konden we daar voor de wal krijgen. Een van de eerste schepen was een Russische Sormovski. Nou, die zie je tegenwoordig bijna niet meer in havens. Heel lang, heel ondiep, met een hele dronken bemanning aan boord. En geleidelijk aan hebben wij in de loop der jaren, met alle ervaring die we kregen, schepen laten bouwen in samenwerking met een reder waar we jarenlang mee hebben gewerkt. Die zijn eerste schip ooit met turf deed via mij. En hij is nu de grootste turfverscheper in de wereld eigenlijk. Schepen tegenwoordig groot, enorm veel kubieke meters, weinig gewicht en niet al te veel diepgang. En daar hebben we nou de laatste 20, 25 jaar mee gevaren. Waar komt die turf vandaan? Oh, verkeerde knopje. Deze. Een veengebied in Estland. En daar zien we weinig water. Er zijn heel veel slootjes om het water af te voeren. Maar het landschap is anders dan het Nederlandse landschap. Er is dus geen bevaarbaar water. En alles wordt uit het veengebied met vrachtwagens verladen. Die vrachtwagens die gingen naar de haven. En de grootste turf-exporterende haven ter wereld ligt ook in Estland, de haven van Pärnu. Op het plaatje hier een grote opslag buiten. Inmiddels is de hele haven van Pärnu vol met hallen, want het moet tegenwoordig allemaal netjes binnen worden opgeslagen, zodat er geen contaminatie is met andere producten. Dan is het varen van turf is eigenlijk van alle tijd tussen veenderijen en fabriek. Regionaal tussen fabriek en de afnemers in Nederland en internationaal binnen Europa. En dan zijn er eigenlijk maar heel weinig landen waar we met grote schepen terecht kunnen. Dat zijn zeg maar Nederland, België, Duitsland, Frankrijk en Engeland. En dan heb je het gehad. De rest vinden we eigenlijk geen klanten die dat soort grote hoeveelheden in één keer kunnen aanvaarden. En dan moet het met containers. Hier zien we een schip geladen worden in de haven van Pärnu. Dit is een voorbeeld van een schip met een heel diep ruim, wat toch geen diepgang heeft. Lekker in de zomer laden. Het meeste product ging echter weg in de winter. Nou, en dit soort schepen, die zijn dan soms 2, 3, 4 dagen aan het martelen met ijsbrekers om de haven van Pärnu te bereiken. En dan kan het nog vanaf dit punt waar die nu zit, een uurtje of 4, 5, 6 duren voordat het ijs tussen de kade en het schip weg is. En dan kom je aan het volgende probleem. Hoe krijg je zo'n schip open? Zo kwamen ze soms binnen.
En dan mag veen niet in aanraking komen met zout. Dus je moet maar zien dat je met warmte dit open krijgt en niet met zout. Het laden ging dag en nacht door. En ik ben zelf ook heel veel bij het verladen van schepen aanwezig geweest om erop toe te zien dat het schoon gebeurde. En ook dat het op de juiste wijze werd aangedrukt om zoveel mogelijk kubieke meters in een schip te krijgen. Dan gaan we ook weer bij mooi weer kijken. En dan zien we dat nadat het schip vol is, komt er nog een deklast op. 10.000 kubieke meter onder het dek. En dan hebben we daarna nog een 400 tot 600 grote balen van 6 kubieke meter ieder, die 1 ton per stuk wegen. Dus de schepen hebben ook nog eens een keer een deklast van een 600 ton. Als het dan bijna klaar is, dan ziet het er zo uit. En dan is het begrijpelijk dat iemand die 1000 kub per jaar verbruikt, dat hij dus niet zo'n schip voor de deur kan hebben. In navolging van wat ik in Moerdijk heb gedaan, heeft mijn relatie in België, die ook een hele belangrijke toeleverancier voor de Nederlandse markt is, ook in Antwerpen zo'n terminal neergezet. En hier ligt het schip voor de wal in Antwerpen. De bak die aan het lossen is, die kan 25 kubieke meter per keer happen. Dus 1000 kub per uur is makkelijk te doen. En daar liggen soms 2, 3 schepen per dag te lossen. Binnen ziet het er zo uit. Alle soorten turf in hopen. En het wordt ook hier weer verladen met vrachtwagens. En dan gaat het rechtstreeks naar de potgrondbedrijven in Nederland, België en Noord-Frankrijk. En in Duitsland soms, maar Duitsland had ook eigen terminals in het noorden, in de omgeving van Papenburg. Verder terminals in Amsterdam, Rotterdam en Antwerpen. En als je niet een heel schip kan ontvangen, dan kan dat uiteraard alleen maar met containers. Nederland kreeg dus een belangrijke potgrondindustrie. En al die potgrond die geëxporteerd werd, ging eigenlijk alleen maar per container. En dan kan het met dit soort schepen. En dan volgen we eigenlijk bijna alle routes die een van de eerdere sprekers heeft laten zien. Bijna alle wereldzeeën hebben dit soort schepen met containers met turf aan boord. Zo belangrijk is het. Dus mijn verste klanten zaten in het Verre Oosten en in het midden van Chili. Terwijl Chili zelf ook turf had, leverden wij vanuit de Baltische Staten turf in het midden van Chili. En dat kon dankzij dit soort schepen veel goedkoper dan de vrachtwagen over de weg van het zuiden van Chili naar het midden van Chili. Dank voor uw aandacht. En voor de rest, als er iemand met vragen komt, krijgen we ruzie met Els, want die mogen pas straks. Genoeg waddengeruis. Hij drukt op de verkeerde knop. Nee, maar het komt goed. Zou jij even de presentatie voor willen zetten? Dames en heren, we maken toch een switch qua onderwerp. Ik ga met jullie proberen om eind volgend jaar een nieuw woord in de Vandalen te krijgen.
en wel het woord econologie. Het woord econologie. Onthoud dat. Zet dat woord door naar al uw sociale media. Praat er met uw vrienden over. En zorg ervoor dat het instituut wat bepaalt welke nieuwe woorden in de Vandalen terechtkomen, eind volgend jaar econologie erin zetten. Het is uiteraard een combinatie van economie en ecologie. En daar gaat mijn verhaal ook over. Ik sta hier eigenlijk als vertegenwoordiger van de 5 Waddenzeehavens. Delfzijl-Eemshaven, Lauwersoog, Harlingen, Den Oever en Den Helder. En toen ik werd gevraagd om hier vandaag wat te zeggen, heb ik gedacht, ik ga het eens over een heel ander aspect hebben. Ik ga het hebben over de vraag hoe havens moeten opereren om een license to operate te houden aan de rand van werelderfgoed Wadden. En ik kan dat niet genoeg zeggen, want ik weet zeker dat ik zo meteen een glimlach op jullie gezicht teweeg breng. De Waddenzee staat gewoon tussen de Grand Canyon en het Great Barrier Reef in als mooiste natuurgebieden van de wereld. En iedereen die er nog nooit geweest is, daar spreek ik schande van. Daar spreek ik schande van. Want die vervuilen de wereld met vliegtochten naar allerlei nationale parken all over de globe. Maar de Waddenzee, onze eigen mooie achtertuin, daar zijn ze nog niet geweest. En ik zie al een paar mensen zenuwachtig lachen. Wees gerust. Ik spreek u er niet persoonlijk op aan. Maar het is wel iets wat ik heel erg meen. En het feit dat je een haven exploiteert aan de rand van werelderfgoed, betekent iets. Dat betekent dat je moet nadenken hoe je die verhouding tussen economische activiteit en de natuurbelasting daarvan, hoe je die in evenwicht weet te houden met die natuur. Of misschien zelfs ernaar moet streven om die economische ontwikkeling de natuur te laten verbeteren. Niet eens een soort status quo nu, want we weten allemaal wel dat de status van werelderfgoed Wadden er nou niet zo denderend voor staat. En wat heb ik gedaan? Ik heb gewoon mijn collega's een mailtje gestuurd. Namens jullie spreek ik in het Tresor in Leeuwarden. Geef eens in 3 sheets weer hoe jullie in jullie haven die ecologie en die economie in evenwicht houden. Nou, net als het bij elke spreker zo is, niet elke spreker is in staat om binnen 20 minuten zijn verhaal te vertellen. Maar ook niet elke havendirecteur is in staat om dat in 2 tot 3 sheets te doen. Dus ik denk, ik begin gewoon bij mijn eigen haven, de haven van Lauwersoog. Ik begin namelijk met een primeur. In het vertrouwen dat het hier blijft. Dat wat ik nu ga vertellen, dat niet morgen in de Leeuwarden Courant staat. Dat ik niet morgen door Omroep Friesland word gebeld. Meneer Post, mogen we u er even wat meer over vragen? Dus ik kijk u allen in vertrouwen aan. Hou het voor jezelf. Reageer er pas op als het 18 november is geweest. Op 18 november zal namelijk officieel bekend worden dat er een werelderfgoedcentrum in de haven van Lauwersoog gebouwd gaat worden. En dat betekent ook dat het zeehondencentrum in Pieterburen daar zal gaan verdwijnen. En dat de zeehonden die daar worden opgevangen zullen verhuizen naar dit prachtige gebouw, ontworpen door de Deense architecte Dorte Mandrup. Die een vergelijkbaar centrum heeft gebouwd in Ribe, Denemarken. En die een vergelijkbaar centrum heeft gebouwd aan de Noorse kust. Maar ook het karakter van dat zeehondencentrum gaat veranderen. Want dit werelderfgoedcentrum, zeg maar de werkplaats van de Wadden, gaat over het totale ecosysteem wat Waddenzee heet. En daar is de zeehond natuurlijk een onderdeel van.
maar lang niet, en een knuffelbaar onderdeel van, maar lang niet het volledige verhaal. Dus als we het over econologie hebben, hebben we het ook over toerisme en wetenschappelijk onderzoek. Wat waarschijnlijk weinig mensen in de zaal weten, is dat bij het huidige zeehondencentrum in Pieterburen al een man of 30 internationaal wetenschappelijk personeel onderzoek doet naar de zeehond en zijn ecologisch systeem daaromheen. Dat gaat uitgebreid worden op het moment dat men naar Lauwersoog komt. Dan zullen er tegen de 50 internationale wetenschappers met de ecologie van het wat bezig zijn. Tweede onderwerp wat bij die econologie een rol speelt, is natuur in de haven. Van origine willen havenbeheerders de haven er altijd heel netjes hebben uitzien. En als je dan met ecologen door je haven gaat wandelen en je hebt toevallig een beetje achterstallig onderhoud in het maaien van taluds en bermen, dan vallen die ecologen ogenblikkelijk op hun knieën en die halen uit een lullig dijkstrookje in je haven, halen ze zo 5 soorten van de rode lijst in Nederland. Meest beschermde planten- en diersoorten in Nederland. En dat betekent dus dat je op een heel andere manier naar je onderhoud in je havens moet gaan kijken. Een van de grote problemen zijn de broedplaatsen voor de sterns. Ik weet niet of jullie dat weten. De stern is de vogel die de langste trektocht maakt in voor- en najaar. Meer dan 12.000 kilometer om op zijn overwinteringsplaats te komen. En wij hebben samen met Den Oever en Den Helder hebben wij broedpontons aangelegd. En u ziet er hier een in de haven van Lauwersoog. Een broedponton voor sterns op zo'n, vind ik zelf heel grappig, het is een broedponton. En de kenners in de zaal zien dat dit een Amsterdamse dekschuit is. Grappig, die combinatie. Een broedponton op een Amsterdamse dekschuit. Uit de 20e jaren komt dit ding. Het is helemaal opgeknapt, speciaal ingericht. Mensen van natuurmonumenten erbij over hoe je dat moet doen. En dat betekent dat natuur in de haven een belangrijk onderwerp is als het gaat om omgaan met de natuur. Dan gaan we naar Groningen Seaports. En dan zien jullie een woord staan wat ik even op de tweede pagina schrijf, omdat ik daar straks aan het slot van mijn betoog nog even op terugkom. En dat is ecoports. Help me even herinneren dat ik dat niet vergeet toe te lichten. Nou, dit is eigenlijk het verhaal wat ik al verteld heb. Kijk, dat is dan wel weer het voordeel. Veel mensen, net werd ik er al op aangesproken, dat mensen dan wisten dat ik voormalig directeur van Groningen Seaports ben. En het vroeg me, heb jij nou, is in jouw tijd nou Google naar de Eemshaven gehaald? Ja, dat klopt. Maar dat kon niet voordat wij een heuse vleermuizentoren hadden gebouwd. Voor het luttele bedrag van €65.000. Want hij moest natuurlijk wel aardbevingsbestendig gebouwd worden. En dat kwam omdat midden op het terrein waar Google zou komen nog een oude boerderij stond. Waarin de spouwmuur vleermuizen zaten. En jullie lachen er nou allemaal een beetje om. Maar dat feit, daar moet je serieus mee omgaan. Wil je een haven kunnen ontwikkelen? Je kunt niet zeggen, ja, Google investeert €1 miljard in die haven. Kan ons die paar vleermuisjes in die boerderij nou schelen? Nee, als je als haven een klant als Google binnenhaalt en dat feit doet zich voor, wat is dan €65.000? Wat is dan €65.000 om die soort te behouden? Dat kan wel uit, economisch gesproken.
Nou, Groen Seaports heeft er, zoals het hen betaamt, een prachtig verhaal van gemaakt. We gaan nu naar Harlingen. Ook weer, deze foto geeft het ook heel mooi weer, gelegen aan dat werelderfgoed. Nou, de ambities worden natuurlijk door een haven in hun businessplannen opgeschreven. En vervolgens wordt er gezegd van hoe kunnen we die combinatie nou gaan maken. En dan komt het woord weer, Ecoport-certificering. Maar wat belangrijk is, zijn de milieuaspecten die de haven van Harlingen hier opsomt. En er zijn er een aantal van die hier heel duidelijk bij horen. Dat is het baggeren. Daarover zo nog even meer. Dat is alles wat met licht te maken heeft. Of eigenlijk met lichtvervuiling. Het Lauwersmeergebied, grenzend aan de haven van Lauwersoog, is het donkerste gebied van Nederland. Heeft daarom ook het predicaat Dark Sky Park. Daar komen ministers naartoe die de volgende dag een werkbezoek willen brengen aan de haven. En die vragen, mogen wij op de Ecolution van Wubbel-Okkels een nachtje slapen op het donkerste plekje van Nederland, waar je de sterren nog echt kunt zien. Toen ik vroeg of ik dan een slaapverhaaltje voor ze mocht vertellen uit mijn kinderboek Milowitz, Het kipje met de mensenvoeten, ging dat helaas niet door. Maar dat even terzijde. Lichtvervuiling, oftewel donkerte, is een toenemend belangrijk milieuaspect. Omdat het er haast niet meer is. Zeker niet in ons land. Nog even over dat baggeren. Er zit zoveel slip in de Waddenzee, dat als we niet baggeren, verondiept de gemiddelde Waddenzeehaven met 10 centimeter per jaar. Jullie lezen de kranten. Als er niet permanent gebaggerd wordt, is het eiland Ameland niet langer bereikbaar met de veerboten in de vorm zoals we ze nu kennen. Daar moet dus over nagedacht worden. Moet het die vorm wel blijven? Houden we dat wel vol met al dat gebagger? Want dat baggeren is natuurlijk een ingreep in de natuurlijke situatie die er in het estuarium van de Waddenzee zich voordoet. Dan hebben we het afval. Je schrikt je dood als je ziet wat visserschepen die meedoen aan het KIMO-project. Dat is een internationaal project waarbij vissers big bags aan boord krijgen om ervoor te zorgen dat ze de rotzooi in hun netten niet teruggooien. We hebben in Nederland ooit politiek afgesproken. De vervuiler betaalt. Dat vinden we allemaal uitermate billig tot op de dag van vandaag. Maar als je nou als visser de vervuiling van een ander opvist en daarvoor moet betalen, snappen jullie ook dat vissers daarvan roepen, dat is niet eerlijk, dat is niet billig, dat moet anders. Daar hebben we het volgende dus op gevonden. Wij leveren om niet big bags. Dat doen we met alle Nederlandse zeehavens. We doen een stuk of 100, 150 kotters aan mee. En je schrikt je te barsten wat die in hun netten krijgen. Pianokrukken. Halfvolle olieblikken. Halfvolle verfblikken. Allerhande touwen, netten en andere troep. Resten van de MSC Zoe. Little ponies. Kleine trapautootjes. De meest waanzinnige rotzooi die wij met z'n allen, respectievelijk zelf, respectievelijk vanwege de transporteurs die het voor ons naar Nederland halen, in de zee terechtkomt. Een groot aandachtspunt, ook voor de havens. Nou, dat is luchtkwaliteit. En daar komen we bij een belangrijk onderwerp. Ik gooi het even op de grote hoop. Dat is green shipping. Wij doen met de 5 havenbedrijven, de 5 havens langs de Waddenzee, draaien wij een groot project over het vergroenen van de aandrijving van de schepen op de Waddenzee en in zeg maar de Noordzeezone.
eigenlijk vanuit de volgende filosofie. Als je met vissers praat, dan hebben ze een beetje de houding van de boeren. Hoe kun je groen doen als je rood staat? Hoe kun je groen doen als je rood staat? Dan roep ik terug, als jij niet groen gaat doen, dan besta je helemaal niet meer. Als jij denkt dat je over 10 jaar nog stookolie of dieselolie kwalmend kunt gaan vissen in het Wad of in de Noordzeezone, droom rustig door, maar je redt het niet. De samenleving accepteert jouw vissen niet meer. Die op die manier gevangen gaat worden. Dus je moet naar dat green shipping toe. Je moet naar andere aandrijving van schepen toe. En dat kan waterstof zijn, daar steken we in Noord-Nederland heel erg op in. Natuurlijk omdat we de gaswinning gaan stoppen en die hele infrastructuur voor gas beschikbaar hebben om die waterstof te gaan transporteren. Maar het kunnen ook andere groene brandstoffen zijn. Dit vind ik ook altijd een heel mooi plaatje die goed laat zien hoe de dynamiek in de Wadden een rol speelt. Dan gaan we naar Den Helder. Daar zien we een belangrijke ontwikkeling, dat is zonne-energie in de haven opwekken. Door allereerst alle daken van de bedrijven vol te leggen en vervolgens ook nog andere hoeken van de haven met zon vol te leggen. En daarmee de gemiddelde haven, laat ik het zo zeggen, als die deze maatregelen treft, die kan ongeveer 1/3 van zijn stroom dan zelf opwekken. De groene brandstoffen hebben we het over gehad. Dat is het voordeel als je... Dan hebben we de laatste, de haven van Den Oever. En die noemt eigenlijk niet zo gek veel nieuwe onderwerpen die hier niet onder zouden vallen. En dat betekent dat daarmee eigenlijk het verhaal verteld is van de havens langs het Wad. Nou is het natuurlijk mooi als je directeuren als ik zo'n verhaal laat vertellen. Maar dat is toch vooral preken voor eigen parochie. Dus wij hebben gezegd, nee, we moeten ook zorgen dat de mate waarin we groen opereren, dat we dat onafhankelijk laten meten. Nou heb je in Europa de zogenaamde Ecoports Foundation. En de Ecoports Foundation is een Europese foundation, dus een EU-foundation, die havens de maat neemt daar waar het gaat om het groene profiel. Het ecologische profiel. En de grap van die certificering is dat die maar voor 2 jaar geldig is. Anders gezegd, als je na 2 jaar niet kunt aantonen dat je je opnieuw verbeterd hebt, raak je je certificering, raak je je keurmerk kwijt. En dat vinden wij eigenlijk, vinden alle 5 havens eigenlijk een prima methode om ervoor te zorgen dat je steeds weer beter wordt. En dat heet Ecoports certificering. Rest mij jullie straks uit te dagen om 1 en de brutalen 2 zakjes gefrituurd zeewier uit Lauwersoog mee te nemen. Veel van jullie zullen de NRC lezen. Die weten nog dat de NRC een tijd lang, vindt eigenlijk jammer dat ze het niet meer doen, een tijd lang een rubriek waar of niet waar hebben gehad. En daar is ooit de bewering onderzocht van een van onze Kamerleden, die beweerde het halen van de akkoorden van Parijs is helemaal niet zo moeilijk. Als wij in West-Europa allemaal 1 dag geen vlees eten, dan halen we de Parijse milieuakkoorden. En ik kan je melden, als jullie 's morgens vroeg met een klein beetje yoghurt of kwark
dit ene zakje oppeuzelen. Dan eet je de rest van de dag helemaal niks meer. En dan heb je zelf een geweldige bijdrage geleverd aan het halen van de klimaatdoelen van Parijs. Dank jullie wel. Nou, dat is duidelijk. Iedereen... Staat hij nog aan? Oké. Dankjewel, Harm. Nou, ik denk dat iedereen straks naar voren duikt om zo'n zakje natuurlijk mee te kunnen nemen. Ik weet ook helemaal niet, is het lekker eigenlijk? Knapperig en lekker. Knapperig en lekker. Dus nou, ook een aanbeveling. Maar je moet het leren eten, hè? Oh, nou... Nou ja, even serieus. Oh. Nou, dat vind ik niet. Onze smaak staat ons in de weg bij het halen van milieudoelen. Wij hebben in de haven van Lauwersoog een garnalenpellerij. Van Cornelis Vrolijk. Toen die net begon, hebben we om de... hoe gaat het met garnalen op dit moment? Die worden gevangen, komen op donderdag en vrijdag in de haven binnen, gaan vervolgens in de koelauto, gekoeld net boven 0 graden, want ze mogen niet bevriezen, want dan is het geen vers product meer. Naar Marokko. Naar Marokko op en neer in 9 dagen. Ja. Komen we vervolgens terug en dan koopt u ze in de winkel als verse Noordzeegarnalen. Ja. Daar is niks vers aan, want is ook heel veel conserveringsmiddelen opgegaan. Die garnalen die gepeld worden, machinaal in de haven van Lauwersoog, donderdag binnen, vrijdag pellen, zaterdag in de winkel. Dat is vers. Die garnalenpellerij is er net. Op de seafoodbeurs in Brussel wordt er een blinde proeverij gehouden van 10 topkoks. Bordje verse garnalen Lauwersoog, bordje Marokko garnalen. Alle 10 vonden ze de Marokko garnalen het lekkerst. Ja. Omdat onze smaakpapillen zijn gewend aan de conserveringsmiddelen die op dat voedsel terechtkomen. Dus eerlijk voedsel, dames en heren, moet je leren eten. Oké, Harm. Je doet het voor het goede doel. Nou, dat is duidelijk. Ja. Oké, dat gaan we helemaal doen. Zijn er nog prangende vragen aan de andere? Ja, Henk. Ja, ik heb nog een vraag aan de laatste spreker. Wat gebeurt er nou als je je certificering van Ecoport kwijtraakt? Wat gebeurt, even voor de mensen in de livestream. Wat gebeurt er als je de certificering van de Ecoports kwijtraakt? Harm. Ja, dat is een hele ingewikkelde vraag. Hele goede, ingewikkelde vraag. Dan verspeel je je relatie, je goede relatie met de natuur- en milieuorganisaties. En op termijn verspeel je dan je recht van bestaan. Nou, daar kan je het wel mee doen dan als haven, zou ik zeggen. Ja. Zijn er nog andere vragen? Ja, achterin. Harm, als je niet baggert, ja, gaat Ameland dan vastgroeien aan het vasteland? Is dat, wilt u dat graag? Ja, dat zou kunnen. Nou, als je niet baggert, dan ontstaat er eerst een periode van jaren dat de mensen niet meer naar Ameland kunnen, CQ, de bewoners van Ameland, niet meer van Ameland af kunnen, anders dan met hele kleine bootjes. Dat is 1, want de boel verondiept heel verschrikkelijk snel. Of het op termijn zover zal gaan dat mijn afstudeerproject op de Verkeersacademie in Tilburg, zijnde de Dam naar Ameland, of dat tegen die tijd dan waarheid wordt, dat weet niemand. De morfologen van Rijkswaterstaat die daar heel veel studie naar hebben gedaan, die verschillen daarover verschrikkelijk onderling van mening. Dankjewel. Ja. Teling van Berkhout, volgens mij. Ja, Jelle, jij had ook nog een vraag. Wacht even. Zal ik naar je toe komen? Ik lijk wel een... Oh ja, is goed. Met het risico dat... ik heb ook heel veel zin in dat zeewier overigens. Maar met het risico dat we hier nog heel lang zitten. Nog een vraag over die certificering. Want dat vind ik wel interessant. Het idee erachter, als ik jou goed begrijp, Harm, is dat er een trap in zit. Dus dat het elke keer je moet
verbeteren. Maar hoe besluiten jullie ik neem aan dat dat binnen een consortium gebeurt, hoe besluiten jullie nou die volgende stap? En zijn die voor de komende jaren al vastgesteld? Dus kan je ons een beetje meenemen, kort, in hoe jullie dat in de praktijk inrichten? Nou, het is niet een programma, elke haven doet het, maar binnen zijn eigen mogelijkheden en zijn eigen ideeën. Dat is één. Het is dus niet zo dat we wisselen dat wel heel sterk uit. Maar het is niet zo dat, om elkaar op ideeën te brengen. Maar in de ene haven speelt het ene probleem nou helemaal wat meer dan in de andere haven. Als ik het even op Blauwsoog betrek en je zit met je haven naast een dark sky park, dan is verlichting en lichtvervuiling is gewoon een groter item dan dat je in Den Helder bijvoorbeeld tegen de stad aan zit, waar toch al heel veel lichtvervuiling is. Met een hele andere omgeving. Dus daar hangt het allemaal een beetje van af. En elke keer moet je dus met je team creatief zoeken, als je een bepaald onderwerp gerealiseerd hebt, creatief zoeken naar nieuwe onderwerpen. En iedereen denkt dan van, ja, dat houdt toch een keer op. Nee, dat houdt dus nooit op, is mijn ervaring. Het houdt gewoon nooit op. We zijn nu in Lauwersoog bijvoorbeeld heel erg druk bezig met koude warmteuitwisseling. We hebben daar heel veel vrieshuizen waar die vissen in worden bewaard. Nou, wat kun je met de restwarmte van die vrieshuizen doen om je haven echt energie-neutraal te krijgen? 1/3 haal je op met zon, maar die 2/3 dan. Nou, en daar warmtetechnieken schrijden voort. Er zijn nu bedrijven die bieden zich aan en die zeggen, goh, als je in je kade van je haven, als je daar transformatoren inbouwt die uit het water van de haven de warmte trekken, dan kan daar weer energie van gemaakt worden. Nou, dat zijn volkomen nieuwe technieken die zich voordoen en die opeens, dat is de grap van deze tijd, dat is ook wel het vervelende van deze tijd, heel veel ondernemers in de haven doen pas mee aan verduurzaming als het hun portemonnee treft. En het feit dat we nu dus een periode achter de rug hebben van hele hoge prijzen voor energie, heeft ondernemers tot verduurzaming aangezet die er tot voor kort geen zin of trek in hadden. Maar nu kost energie zoveel, nu kost het koelhouden van die koelhuizen zoveel, dat ze zeggen, ja, met een piepend stemmetje bellen van, goh, we hadden zo'n mooi plan voor zon op daken, kan ik nog meedoen? Terwijl ze me 3 jaar geleden uitlachten. Dus ik snap het dilemma van de regering heel erg goed. De Tweede Kamer roept compenseren, compenseren, compenseren. Zodra energie weer op zijn oude prijsniveau zou komen, maken consumenten, maken wij andere keuzes. Dan nemen we die nieuwe keuken. En dan gaan we niet ons huis isoleren. Oeps. Nou, dankjewel Harm. Nou, dit lijkt me nu voor... Nou, Nick, maar één heel klein vraagje, Nick. Hij is voor Harm, dus dan wordt het antwoord langer. Nee, laat me doen dat straks maar bij de borrel. Dat is goed. Dames en heren, ik denk dat... Ik had zelf nog een vraag aan de eerste spreker. Ja, ik was even benieuwd hoe nieuwe technologieën het vinden en identificeren van wrakken vergemakkelijken. Even de vraag voor de livestreamers. Hoe nieuwe technieken vinden, et cetera, reconstrueren van wrakken in de Zuiderzee helpen. Inderdaad ben ik weg. Ik weet het. Ja. Tegenwoordig met de nieuwste sonar kun je gewoon enorme gebieden vlakdekkend opnemen. Ongeveer 1,5 kilometer per dag. En op die manier vinden we de wrakken. Dus we beginnen met sonaronderzoek en daarna gaan we de locaties nog wat beter in kaart brengen met een hele gedetailleerde sonar. En uiteindelijk gaan we erop duiken. En we verwachten er nog 300 te vinden, minimaal. Ja. Nou, dan, ja, en ik ga er vandoor nu. Dus, nee, ja, hij moet naar huis. Nee, dat is zo. Ja. Maar voordat je naar huis gaat, bedank ik in jou ook alle sprekers voor de bijdrage aan vandaag. Ik denk dat we een bijzonder gevarieerd programma hebben gehad. Met, we gingen van vroeg naar nu, zal ik maar zeggen. Allerlei aspecten van ons vakgebied. Je ziet maar weer hoe breed wij zijn met z'n allen. Is gepasseerd. En kijk, dit is ik zal het u maar even laten zien. Het is een Fries pakketje. Natuurlijk. Voor de mensen die zelf uit Friesland komen. Nou, jammer dan. Maar, alsjeblieft Wouter. En een goede reis terug. Dank. En, tot een volgende Dank. keer. Ja. Ja.
Ik zal alle sprekers dus graag zo'n pakketje geven. En alle andere mensen kunnen natuurlijk fijn zeewier gaan graaien, zo dadelijk. Ja. Maar ik wil ook niet eindigen zonder de mensen hier van Tresor heel hartelijk te danken voor de geboden gastvrijheid. Marja en ik zijn hier eerder geweest om de zaken op te zetten en te organiseren samen met hen. We zijn buitengewoon vriendelijk ontvangen. En nou, u hebt zelf gemerkt hoe aardig de mensen van Tresor zijn, de collega's. Wij zijn ze heel dankbaar. Dank. Dan nog iets over... Nee, maar uit... Oh. Nee, nog een belangrijk... Nou, ja. Ja, je moet Harm kennen, wil je hem tegenhouden. Maar het... Ja, is al heel lang trouwens. Het volgende symposium is, kan ik u melden, in het voorjaar natuurlijk van 2023. En wij denken op 12 mei in Rotterdam. De locatie is nog niet helemaal bekend, maar we houden u natuurlijk op de hoogte. En ik zou ook willen zeggen, kijk allen vaak op het Maritiem Portal. Want, en geef ook gewoon uw activiteiten daarop aan, vroegtijdig, zodat we niet, want dat gebeurt wel eens vaker, zodat 2 organisaties, of soms 3 zelfs, op dezelfde dag iets organiseren, waar je eigenlijk ook graag alle 3 naartoe had gewild. Dus doe dat nou, want daar hebben we nou samen dat Maritiem Portal voor. Nou, ik zou zeggen voor alle aanwezigen, fijn, we gaan een drankje drinken. En alvast een goede reis naar huis natuurlijk. Bedankt voor uw aller komst. Tot ziens.